En zij is te herkennen aan de oranje band om haar bovenarm. En de tweede hengst is Wieberen AL. En Wieberen wordt aan u voorgesteld door Franka Loos. En zij heeft de nummer 6 en de gele band om de bovenarm. En Wiebe D. is een sterhengst, geboren in 2023. Wiebe is een zoon van Mathies 504. En zijn moeder is Famke van der Terp. En zij is een stermerrie van Marcus 491. Wiebe komt uit merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 18,45% en een schofthoogte van 1,63 meter. Wiebe is gefokt en een eigendom van J. van Dorp en E. van Dorp uit Schipluiden. En met nummer 6, Wieberen AL. Ook Wieberen is geboren in 2023. Hij is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Rinske L., een sterpreferente prestatiemerrie, een kroonjuweel van Beert 411. Wieberen komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,8% en een schofthoogte van 1,63 meter. Wieberen is gefokt door Aten Leijendekker uit Witmarsum en een eigendom van Tjalling de Boer uit de Sint-Johannesga. Wij wensen Shannon en Franka en natuurlijk Wiebe en Wieberen veel succes vandaag. En het woord geven we heel graag aan onze trainingsleider Johan Hamminga, die de ruiters en Amazones gaat begeleiden. Dank u wel. Goedemorgen, dames en heren. Wij gaan beginnen met de eerste groep. En de deelnemers kunnen rustig aan gaan draven. En wend maar rustig een keer vaker af, dat je ze iets makkelijker aan de voorkant nog, iets makkelijker de hand leert volgen. Mooi rustig zo in balans. Good morning, ladies and gentlemen. Juist. Deze houding, hè Shannon? Gewoon zo naar voren. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome here in Exlo, where we have the third presentation day. Today you'll see 39 young stallions, and today is D-Day for the stallions. At the end of each presentations, the judge will announce which of the stallions go further to the central examination. So, very exciting. We start with group number 1, and that's the numbers 5 and number 6. Number 5 is Wiebe D. He's a 3-year-old star stallion by Mathies 504. His dam is Famke van der Terp. She's a star mare by Marcus 491. Wiebe descends from mareline 43. He has a kinship of 18.45% and his height at withers is 1.63. Wiebe is bred and owned by the Van Dorp family in Schipluiden, and he is presented to you by Shannon van Manen. And you can recognize her by the orange band on her upper arm. And the number 6 is Wieberen AL. Wieberen is also a star stallion, 3 years old, sired by Herre 524, and his dam is Rinske L, star preferent prestatie. She's a crown jewel and a daughter of Beert 411. Wieberen descends from mareline 25. He has a kinship of 18.8% and his height at withers is 1.63. Wieberen is bred by A. Leijendekker in Witmarsum and owned by Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Goed hoor. Daar komt die Shannon. Dan hoor je ook een paard eigenlijk niet lopen als hij zo mooi in balans, zo mooi de lengte erin krijgt. Dan ga maar mee Shannon. Galoppeer maar een keer aan. Ja, en ook in de galop eerst een beetje licht zitten, dat hij makkelijk leert volgen. Mooi hoor. Ja. Geef die paarden de kans hun lichaam te gebruiken, hun hals en hun hoofd naar voren te gebruiken. Goed. Mooi. Dat is goed. Ja hoor. Zo. Keer weer hand veranderen. Mooi. Ja. Even een keer stappen.
Ja, doe die teugel maar weg. Zo, ja. Oké. Zo, braaf. En dan weer goed doorstappen, goed leren. Juist. Ook in de stap, Shannon, mag je best een keer achteraan drijven. Ja, daar komt hij. Braaf. Daar krijg je die hals beter weg. Ja, krijg je meer lossigheid in de bovenlijn. Juist. Die richting hoor. Dat is een mooie houding. En nou, natuurlijk moet die neus dan nog straks iets verder weg. Maar eerst eens leren dat hij de hals vanuit de schoft laat zakken. Dat hij zijn ruglendenen kan gebruiken en zijn achterbeen daardoor makkelijker naar voren slingert. Juist, die kant op, Franka. Daar leren stappen. Zo. Daar druk maar achteraan. Ja, daar neem maar een keer een risico dat hij een keer aandribbelt. Is niet erg. Gewoon leren dat ze daar naar voren. Zo, weer rustig opnemen. Een keer linksom draven. En dan bouw je dat uit naar een overgang naar de galop. Zo. Deze houding, hè Shannon? Zo voor je uitdrukken. Dat hij daar mooi achteraan loopt. Ja, mooie overgang. Braaf. Zo, ja. En eerst rol je dat een beetje af naar voren. Dus een beetje lichter zitten. Rol dat mooi uit naar voren. Dat hij daar achteraan, juist, ga daar mooi in mee. Braaf. Dus niet het tempo tegen gaan houden. Laat dat maar een keer lopen. Vang dat maar rustig 1 keer op en laat weer lopen. Dan gaat hij zijn lichaam vanzelf meer gebruiken. Juist, heel goed. Dat werk. Ja, zo. Precies. Klein beetje voor je uitdrukken nog, Franka. Beetje daarheen. Ja, daarheen. Juist. Goed. Als je in het zadel zit, wil je altijd een klein beetje aan kunnen vullen. Je wil niet tegenhouden. Braaf. Dus je drukt altijd een klein beetje naar voren, daar achteraan. Ja, zo krijgt hij de kans. Dat wordt beter stappen, hè Shannon, als je hem daar naartoe drukt. Ja, laat lopen. Laat die hals zakken. Ja, goed zo, kijk, braaf. Dat werkt hoor. Heel belangrijk. Mooi. Goed. Zo, ja. En weer rustig een keer stappen, Franka. En direct uitschuiven naar voren, dat hij door kan stappen. Ja. Zo, doorstappen. Zo, ja. Goed. Dat leren. Zo krijg je mooi de rust erin. En dan wordt zo'n paard ook ontvankelijker voor je hulpen. Als dat paard in zijn lichaam meer begint te ontspannen, kun je met je been en met je teugelhulpen daar beter bij komen. Mooi, dat wordt stappen. Goed, zo leren. Mooi. Ja, dat is al mooi om te zien dat deze eerste groep aan jonge paarden zich al goed heeft ontwikkeld. En ook al in zo'n grote ruimte eigenlijk heel gemakkelijk door de Amazones aan de hulpen is te stellen. En daar ook, als je ziet die overgangen naar de galop, pakken ze al heel mooi op. Dus die paarden hebben in dat opzicht al een stukje opleiding genoten waar je op verder kan bouwen. Dames, heel erg bedankt voor jullie presentatie. Met dank aan Franka en Shannon voor de presentatie van deze eerste 2 hengsten uit de groep. Dames en heren, en de eigenaren van deze hengsten worden verzocht om hier naar voren te komen naar de HKC. U kunt zo om de bak heen lopen naar de zijkant hier naar voren, zodat u de uitslag kunt vernemen van deze 2 jonge heren.
En terwijl onze HKC overlegt met de eigenaren, dames en heren, stellen wij u vast de jonge hengsten voor uit groep 2. En dat zijn de nummers 14 en 22. En nummer 14 is Wopke van Hillestedt-Ustergaard. En Wopke wordt aan u gepresenteerd door Marieke Okkema. Wopke is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Tjarda F. Hillestedt-Ustergaard, een stermerrie van Norbert 444. Wopke komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,49% en een schofthoogte van 1,65 meter. Wopke is gefokt en in eigendom van Hessel-Jan Oosterhof in Soeldroep in Denemarken. En de tweede hengst in de baan is de hengst met nummer 22, Walt van de Hargeweg. Walt wordt aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En Walt is ook een 3-jarige sterhengst, een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Venna K., een sterpreferente merrie van Dries 421. Walt komt uit merrielijn 24. Hij heeft een verwantschap van 18,1%, een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt door NJM Kooijman uit Schoorl en een eigendom van Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en Rut Schiek in Ely, Groot-Brittannië. Wij wensen Marieke en Jelmer veel succes met de derde presentatie van Wopke en Walt. En de microfoon gaat even naar Corrie Terpstra, voorzitter HKC, voor de uitleg van deze eerste groep. Ja, goedemorgen. We hebben zo net gekeken naar nummer 5. Die gaan we aanwijzen voor het centraal onderzoek. En nummer 6 gaat ook mee naar het centraal onderzoek. Dankjewel, Corrie. En wij vervolgen het programma met deze groep 2. Johan, aan jou het woord. Ja, dan vervolgen wij. Die hebben al wat gestapt, dus die kunnen mooi beginnen met een stukje drafwerk.
Gewoon rustig wat kleine overgangetjes maken in het drafwerk. Neem rustig de tijd. Now, ladies and gentlemen, the owners of the numbers 5 and 6. They heard that both of the stallions get accepted for the central examination. So 5 and 6 we will see back here at September the 1st for the start of the central examination. And now you see number 14 and number 22. Number 14 is Wopke van Hielestedt Ustergaard. He's a 3-year-old star stallion by Johannes 484. And his dam is a Tjarda F. Hielestedt Ustergaard, a star mare by Norbert 444. Wopke descends from mareline 25. He has a kinship of 18.49%. His height at Widders is 1.65. Wopke is bred and owned by Hessel-Jan Oosterhof in Soldrup, Denmark. And he's presented to you by Marieke Okkema. And with number 22, Walt van de Hagerweg, a star stallion from 2023, so also 3 years old. Walt is a son of Auwert 514. His dam is Fennaka. She's a star preferent mare by Dries 421. Walt descends from mareline 24. He has a kinship of 18.1% and his height at width is 1.63. Walt is bred by the Kooijman family in Schorl and owned by Sjoerd Ruiter in Nijbeets and Ruud Schiek in Ely in Great Britain. And Walt is presented to you by Jelmer Ketelaar. Goed, kijk, daar begint hij mooier naar de hand toe te lopen. Daar krijg je meer lengte in het frame. Een keer aangalopperen. Neem rustig de tijd en laat in die galop, laat ze eerst een beetje afrollen naar voren. Ja, dat je altijd erachteraan kan rijden. Laat maar gaan, laat maar gaan. Zoek een beetje steun aan de wand. Juist, dat is goed Marieke. Zo ernaartoe hoor. In deze houding daar naar de hand toe rijden. Mooi. Zo werken. Een keer weer draven. Braaf. Ja. En een keer stappen en van hand veranderen. En dan in de stap direct doorstappen naar voren. Ja, dat is mooi daar Jelmer. Dan krijg je meer lengte in het frame. Stap je beter door naar voren. Zo. Heel belangrijk dat een paard in zijn bovenlijn de lengte krijgt om een zo goed mogelijke optimale stap te tonen. Dus iedere keer weer een beetje wenden, Marieke, en die hals weer laten zakken naar voren, naar beneden. Als het eerst maar eens op de neus op borsthoogte komt, dan ben je al een heel eind. Maar dat hij die hals vanuit de schoft mooi naar voren brengt. Dat werkt. Zo, een keer hand veranderen. Ja, zo leren opzoeken. Zo de lengte erin brengen. Ja, dan krijg je meer toegankelijkheid met je hulpen op het lichaam. Zo ja, dat is goed, Jelmer. Zo kan hij optimaal zijn beweging benutten. Goed. Zo, een keer aandraven. Eerst naar voren drukken en dan geleidelijk aan de teugel opnemen. Dat die paarden weten dat ze op lengte kunnen blijven, ook in een overgang. Mooi. Daar achteraan, Jelmer. Zo krijg je al wat meer lengte en iets meer lossigheid. Zo. Laat hem rechts nog een beetje makkelijker. Ja, laat hem een keer op eigen benen. Rechts heel zacht maken. Goed. Juist, deze houding, Marieke.
Zo ernaartoe, keurig. Ja, dat is de bedoeling. Zo. Ja, mooi. Zo vanuit de ontspanning, vanuit de rust, werken naar de aanspanning. Goed, heel mooi Jelmer. Nou krijg je meer rust, komt hij meer tot dragen. Daar naartoe hoor. Hals wordt ook mooier als hij daar net iets meer naar voren erin zakt. Als dat hoofd net iets verder van de romp afkomt, krijg je dat nog beter. Juist. En vooral rechts nog een keer toestaan. Daarheen, kijk, dat werkt. Goed, zo een keer aangalopperen. Juist. Ja, braaf. Ja. En eerst maar gewoon volgen in de galop en dan geleidelijk aan vang je dat een beetje op. Zo, ja. Iets minder braaf. Zo. Ga maar mee, Jelmer. Iets minder binnenhand. Laat hem daar eerst maar even lekker. Kijk, dat werkt. Zo, ja. Heel goed, heel goed. Daar kan hij met meer lichaamsgebruik zijn werk doen. Heel goed. Dat werk doen hoor. Zo, mooi. Juist. Goed. Braaf. Dat is goed, Marieke. Zo staat hij er mooi naar voren tegenaan. Het hoofd staat mooi van de romp af. Dat is de bedoeling. Dat je er zo naartoe werkt. Keurig. Keer weer draven. Ja, braaf. Zo. Oké. Braaf. Ook in die draf, dan na die galop, heb je een beetje impuls, heb je een beetje drang naar voren nog. Heel mooi dat, Jelmer. Zo ernaartoe. Dus nou kun je een beetje gebruik maken van die drang naar voren vanuit de galop, dat je hem in de draf zo mooi van je af daar naartoe laat lopen. Juist, rechts een beetje zacht maken. Braaf. Dus rechts iets minder druk. Mooi, mooi, braaf. Goeie overgang. Zo ja, dat werkt. Kijk, en daar stapt hij. Mooi. Is goed. Ja hoor. Zo krijg je nog wat meer rek erin. Ja. Iets actiever nog, Marieke. Hij kan 1 tandje actiever nog net doorstappen. Dat je net iets meer achterbeen activeert. Zodat hij... Ja. Stap moet niet haastig zijn. Maar stap moet wel actief zijn. En als je die activiteit, dan heb je al een keer risico dat hij een keer aandribbelt. Niet erg. Zo, heel goed. Ja, ook Marieke en Jelmer, heel erg bedankt voor de presentatie van deze 2 hengsten. En heel veel succes. En dankjewel Johan voor de deskundige begeleiding. De eigenaar, verzorger, hengstenhouder van deze 2 hengsten mag zich komen melden hier in de hoek bij de HKC. Henk Lasje, onze directeur, gaat u verder begeleiden. En zo krijgt u te horen wat het oordeel van onze HKC is voor deze 2 jonge hengsten.
Terwijl de eigenaren bij onze HKC staan, kan ik u alvast de 2 hengsten voorstellen in de volgende groep 3. Met nummer 9 ziet u al heel rustig rondstappen, Jonte van Koenenhoof. En Jonte wordt aan u gepresenteerd door Mette Marit Eppinga. Jonte is een 3-jarige sterhengst van Johannes 484. En zijn moeder is Rieke van Koenenhoof. Zij is een stermerrie van Maurits 437. Jonte komt uit de merrielijn 36. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een schofthoogte van 1,62 meter. Jonte is gefokt door M. Boengaerts in Sonsbeck in Duitsland en in eigendom van Hendrik Eppinga in Oudemeerdum. En hij wordt aan u gepresenteerd door Mette Marit Eppinga. En de uitslag van de hengsten van groep 2. Nummer 14 gaat niet mee naar het centraal onderzoek en nummer 22 nodigen we uit voor het centraal onderzoek. Dankjewel, Corrie. En u ziet vol enthousiasme al groep 3 in de baan. Ik had u nummer 9 al voorgesteld. En nummer 3. Het Zege Wietke van het Koetshuis. En Zege Wietke is een 3-jarige sterhengst. En hij wordt aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Zege is een zoon van Ulpe 506. Zijn moeder is Wietke van de Hinderweide. En zij is een stermerrie van Karst 362. Zege Wietke komt uit merrielijn 115. Heeft een verwantschap van 16,62% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij J.B. Stienstra in Bemmel. Met de Marit en Jelmer veel succes en het woord is aan Johan. Ja, we vervolgen met de derde groep. Even op de linkerhand. Laat maar iets meer gaan nog met de Marit. Laat hem ietsjes meer lopen. Zo. Ja, ga daar maar een beetje in mee. En dan naar de wand toe vang je hem rustig een keer op. Maar niet te veel in de hand houden. Laat het paard meer op eigen benen. Dat is wel krijgen. You see the group number 3 with the stallions number 3 and number 9. And number 3 is Zege Wietke van het Koetshuis. He's a 3 years old star stallion by Ulbe 506. His dam is Wietke van de Hinderweide. She's a star mare by Karst 362. Zege Wietke descends from mareline 115. His kinship is 16.62% and his height with is 1.61. Zege Wietke is bred and owned by J.B. Stienstra in Bemmel, and he is presented to you by Jelmer Ketelaar. And the other young stallion is number 9, that is Jonte van Koenenhoof. Jonte is also 3 years old, star stallion by Johannes 484. His dam is Rieke van Koenenhoof, she's a star mare by Maurits 437. Jonte descends from mareline 36. He has a kinship of 18.35% and his height with us is 1.62.
Jonte is bred by M. Bongarts in Sonsbeck, Germany, and owned by Hendrik Eppinga in Oudemeerdum. Jonte is presented to you by Mette Marit Eppinga. And the results of group number 2. Maybe you already understood, but number 14 has no invitation for the central examination, and number 22 has an invitation for the central examination. Hun hoofd, hals, recht voor de romp kunnen houden. Ja, precies. En dan met je buitenbeen, buitenteugel, druk je ze de bocht om. Daar naar voren er tegenaan. Oké, dat is goed. Zo, juist. Zo ernaartoe. Kun je weer draven. Braaf. Ja. En dan in die draf weer een beetje toestaan. Dat ze de hand mee gaan nemen naar voren. Dat je de hals net iets meer eruit krijgt. Ga maar mee, dat geeft niks. Ook al galoppeert je nog een keer aan met, dat mag rustig. Als je voelt dat hij daar behoefte aan heeft. Zo, kijk, daar krijg je de draf beter. Daar komt hij in zijn lichaam, wordt hij daar rustiger. Dat is mooier. Zo, kijk, ga daar maar in mee. Braaf. Oké, even een keer stappen. Braaf. Juist. Dat is eigenlijk met wat je er graag in wil hebben. Dat hij nog een beetje rek naar voren maakt. Ja, een keer hand veranderen. Maar laat ze doorstappen. Laat ze echt marcheren in de stap. Juist. Kijk, nou komt de hals er mooi uit. Dus ook leren dat ze door voorwaarts te rijden, dat ze nog meer lengte in het frame krijgen. Laat hem daar naartoe lopen. Mooi. Ja, dat is goed hoor. Dat leren. Ja, druk daar maar achteraan. Zo kun je stap ontwikkelen. En lossigheid in de bovenlijn. Juist, dat werkt Jelmer. Zo er naartoe stappen. Ja, ga maar mee hoor. Zo. Juist. Nog een beetje laten zakken, Jelmer. Dat hij nog iets meer naar voren erin stapt. Oké. En dan eerst vanuit je onderbeen eerst een keer aandrukken. Dat hij naar voren gaat en dan aandraven. En dan geleidelijk aan de teugel opnemen. Ja, leren dat ze aan kunnen draven, dus overgangen kunnen maken met lengte in het frame. En dan pak je rustig aan op. Ja, en dan rij je daar mooi tegenaan. Deze houding wordt beter met de. Zo krijg je hem mooier, juist, zo krijg je hem mooier achter de hand aan. En dan krijgt hij meer ruimte en meer bewegingstechniek. Zo, ga daarin mee. Ja, zo, dat werkt Jelmer. Zo ernaartoe hoor. Deze houding Jelmer, dan krijg je hem beter naar de hand toe. Ja, bereid maar een keer voor een galopje. Zo, houding is daar beter, Marit. Juist. Dat is de houding waar je graag wil. Daar krijgt hij meer rek in de bovenlijn. Ook voor je, braaf. Ook voor je training thuis aan denken dat hij daar mooi de hand op leert zoeken. Juist. Braaf. Goed. Als een paard de hals en zijn hoofd van de romp af kan brengen, van de romp af mag brengen, dan kan die ook in de schoft naar boven. Als het paard zijn hoofd en hals terugbrengt, drukt hij automatisch in de schoft naar beneden. Braaf. En wij willen graag dat ze
vanuit de schoft naar boven komen. Mooi. Oké. Daar achteraan. Kijk, Mette, daar heb je het, hè. Nou kun je dat uitschuiven en voor je uit. Braaf. En dan met je bovenlichaam wacht je een beetje. Kijk, daar wil je het graag naartoe hebben. Dat hij daar nog net iets mooier rek en lengte maakt. Goed hoor. Heel goed. Zo werken. Kijk, dat is hem. Heel goed. Zo, juist. Daar komt hij er beter uit, Jelmer. Ja, nou gaat hij de hand mooier opzoeken. Ja, daar kun jij achter de hand aanwerken. Keurig. Goed. Daar heb je hem, hè, Marit. Nou krijg je hem er naar voren tegenaan. Nou krijg je verbinding. Daar wil je graag nog meer naartoe. Dan maakt hij het frame, kijk. Nou begint die hals beter te werken. Mooi in de stap overgaan. Ja, goed. Heel belangrijk dat een paard leert, en dat kun je hier ook al heel mooi zien bij deze Amazone en ruiter, dat ze in een korte tijd dus kan zien om het paard in die houding te brengen en in dat tempo te brengen, dat hij het gevraagde gemakkelijker uit gaat voeren. Dank jullie wel. En dankjewel Johan voor de begeleiding van deze ruiter en Amazone. En ook hierbij het verzoek aan de eigenaar, hengstenhouder van deze 2 jonghengsten, om zich te melden hier vooraan bij Henk Lasje voor de begeleiding naar de HKC en een toelichting op de resultaten. Gaan ze door naar het centraal onderzoek of niet? Dat is de grote vraag vandaag. En wij vervolgen het programma met groep nummer 4. Die komen al mooi rustig binnenstappen en dat geeft mij de gelegenheid om ze alvast aan u voor te stellen. En met de oranje band aan de bovenarm ziet u Shannon van Manen. En die oranje band betekent dus de eerste uit de groep. Met nummer 13 Willem van Stalherven. Willem is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Trix van Stalherven, een stermerrie van Wikke 404. Willem komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18% en een schofthoogte van 1,63 meter. Willem is gefokt door Mirella van Leeuwen in Afferden en in gemeenschappelijk eigendom met André de Grauw uit 's-Hertogenbosch. En Willem wordt aan u gepresenteerd, zoals gezegd, door Shannon van Manen. En de tweede jonge hengste in deze groep 4 is nummer 18, Wout van het Lansink. Een sterhengst gereden door Franka Loos. Wout is een zoon van Mijnte 490 en zijn moeder is Guusje van het Lansing, een sterdubbel A-merrie van Omer 493. En de volgende merrie is Pleun van het Lansing, model preferent prestatie dubbel A.
Wout komt uit de merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 17,59% en een schofthoogte van 1,66 meter. Wout is gefokt en in eigendom door de familie Lohman uit Zwichelte. En hij wordt aan u gepresenteerd vandaag door Franka Loos. De uitslag, dames en heren, van nummer 3 en nummer 9. Nummer 3, een hengst met een heel lage verwantschapspercentage van 16,6. Helaas in de presentatie nog iets te weinig regelmaat in de stap en in draf, dus we gaan hem niet meenemen naar het CO. Nummer 9 gaat ook niet mee naar het centraal onderzoek. Dankjewel, Corrie. En het woord is aan Johan voor de begeleiding van deze groep jonge hengsten. Dan gaan wij door met groep 4. We beginnen op de linkerhand in de draf. En eerst weer in die draf een klein beetje toestaan dat ze hun lichaam, hun hals goed kunnen gebruiken. Maak maar rustig een keer een overgangetje. Zo ja. Ja, daar tegenaan Franka, deze houding. Zo, en dan daarin een beetje op kunnen vangen en weer weg kunnen drukken. Daarin een beetje kunnen schakelen. Braaf. Ja. Zo. En eerst nog een beetje meer toestaan, Shannon, dat die iets makkelijker wordt aan de voorkant. Dat die het in het lichaam nog iets makkelijker door. Ladies and gentlemen, the results of group number 3.
Both stallions, number 3 and number 9, did not get an invitation for the central examination. And we continue with group number 4, numbers 13 and 18. Als je voelt dat hij die hals mooi een beetje erin laat zakken, dan kun je nog een beetje achteraan. Number 13, that's Willem van Stalherven. He's a 3-year-old star stallion by Herre 524. And his dam is Trix van Stalherven, a star mare by Wikke 404. Willem descends from mare line 25. He has a kinship of 18%. And his height at Willis is 1.63. Willem is bred by Mirella van Leeuwen in Afferden and owned by Mirella in combination with André de Grauw in 's-Hertogenbosch. And Willem is presented to you by Shannon van Manen, and you recognize her by the orange band on the upper arm. And with number 18, that's Wout van het Lansink. Wout is also a 3-year-old star stallion, sired by Meinte 490. And his dam is Guusje van het Lansink. She's a star AA mare by Omer 493. The second mare in his line is Pleun van het Lansink, and she's model preferent prestatie AA. Wout is from mare line 103. He has a kinship of 17.59%, and his height at Willis is 1.66. Wout is bred and owned by Rinus Lohman and Carla Nijdam in Zwichtelte. And he's presented to you by Franka Loos. En die impuls vanuit die galop meenemen naar voren in het stappen. Dat ze echt leren te schrijden, echt leren daarheen te stappen. Kom maar. Ja, braaf. Ja, laat hem daar maar opzoeken. Zo, ja, dat werk. Kijk, mooi hoor. Zo is hij mooi in de hals. Zo krijg je meer lichaamsgebruik. Heel goed, Shannon. Die kant moet hij opzoeken. Die kant moet hij leren op te lopen. Mooi. Dat werk, juist. Braaf. Kijk. Dan komt er ook wat meer deining in de bovenlijn. Dan komt er wat meer lichaamsgebruik. En lichaamsgebruik, dat is een heel wezenlijk onderdeel voor de beoordeling van de stap. Zo, mooi. Juist. Dus de beoordeling van de stap, dat is niet alleen dat die zuiver is in de takt, dat het achterbeen het voorbeen verdrijft, maar ook vooral dat hij zich loslaat in de bovenlijn, dat die stap ook een bewerkbaar en een stap is met veel lichaamsgebruik. Dus het hoeft nog niet het allerlaatste te zijn aan overstap. Zo, draag maar een keer weer aan, Franka. Mooi. Die kant op, hè, Shannon? Ja, braaf. Eerst zo'n beetje naar voren. Ja, mooi. Laat hem dat opzoeken. Zo krijg je het makkelijker stuurbaar en rijdbaar. Daar naartoe. Juist. Juist. Goed zo. Ga maar mee. Ga maar mee. Ja, braaf. Ja. Ja, oké. Goed gedaan. Ook al spring ze een keer om, druk zo een keer buitenkant bij, spring zo terug. En laat die galop eerst wat groter zijn, niet erg. Niet proberen dat in te houden. Eerst gewoon daarin mee, gewoon leren volgen. Dat ze balans krijgen, dat ze stuurbaar worden. Juist. Ga maar mee, Franka. Laat hem daar eerst maar in geworden. Mooi. Kijk. Ja, heel goed. Ja, daar krijg je mechaniek in het lichaam en in de benen. Zo, ja. En daaruit draven. Goed. Ietsjes nog laten zakken, Shannon. Ietsjes erin laten zakken. Braaf. Daar achteraan. Mooi. En weer stappen. En direct in de stap naar voren doorstappen. Echt leren marcheren met de hals in de horizontale lijn
met de neus net op boeghoogte naar voren geschoven. Juist, dan krijg je dat is de optimale houding om het over de grond voor het paard qua tact, qua ruimte zo ideaal mogelijk te maken. Heel goed, dat werk. Zo leren. Ja, ook deze beide dames heel erg bedankt voor de voorstelling. En dat is jullie zeker toevertrouwd om dat zo verder op te leiden. Dank jullie wel. En dank Johan voor het begeleiden van deze groep nummer 4. Willem van Stalherven en Wout van het Lansink, aan u gepresenteerd door Shannon van Manen en Franka Loos. Dank jullie wel, dames, en het verzoek aan de eigenaren, hengstenhouders van deze 2 jonge hengsten om zich aan deze kant te melden bij Henk Lasje en bij de HKC. En wij gaan zo dadelijk verder met groep nummer 5. En dat zijn de jonge hengsten met nummers 19 en 33. 19 is Jip van Dulven en 33 Inze van Klein Weulink. En terwijl de HKC de eigenaren bijpraat van de hengsten uit groep 4, stel ik u alvast de hengsten uit groep 5 voor. U ziet met nummer 19 binnenkomen Jip van Dulven. Jip is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Oelbrand 502. En zijn moeder is Janneke van Dulven, model, preferent, prestatie, AA, een dochter van Tjalke 397. En de volgende merrie in zijn lijn is Imke van Panhuis, model, preferent, prestatie, AA. Jip komt uit merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 17,88% en een schofthoogte van 1,66 meter. Jip is gefokt en in eigendom van Gabrielle van Tilborg uit Wijk en Aalburg. Jip wordt gepresenteerd aan u vandaag door Jelmer Ketelaar. En met de gele band ziet u nummer 33. En dat is Inze van Klein Weulink. Inze wordt aan u gepresenteerd door Tao Negishi. Inze is een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Gucci M, model AA, dochter van Alwin 469. En de volgende merrie in de lijn is Skada M. Zij is een kroonsport AA-merrie. Inze komt uit merrielijn 50, heeft een verwantschap van 18,17% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door de familie Blom uit Weijen en in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. En Inze wordt aan u gepresenteerd door Tao Nikishi.
de uitslag van de nummers 13 en 18. Ja, dank je. Nummer 13 is aangewezen voor het CO en nummer 18 krijgt ook een uitnodiging voor het CO. Dankjewel Corrie, dus de beide hengsten uit de vorige groep krijgen een uitnodiging. Johan, aan het jou het woord voor de begeleiding van deze twee jonge hengsten. Ja, dan gaan we maar beginnen op de linkerhand in de draf. Zo, eerst even wat van die kleine schakelingen meenemen in de draf. Of een keer een overgang helemaal terug. The result of group number 4. Both stallions, number 13 and number 18, have an invitation for the central examination. And now you see group number 5, that's number 19 and number 33. Number 19 is Jip van Dulven. Jip is a 3-year-old star stallion by Ulbran 502. And his dam is Janneke van Dulven. She's a model preferent prestatie AA mare by Chalke 397. Janneke's mother is Imke van Panhuis, so it's the second dam in line, model preferent prestatie AAA. Jip descends from mareline 10. He has a kinship of 17.88% and his height at width is 1.66. Jip is bred and owned by Gabrielle van Tilborg, Wijk en Aalburg. And he's presented to you by Jelmer Ketelaar. And with number 33, just with the yellow band on the upper arm, is Inze van Kleinweulink. Inze is also 3-year-old star stallion by Boet 516. His dam is Gucci M. She's a model AAA mare by Alwin 469. The second dam in the line is Escada M. She's also Crown, Sport and AA. Inze descends from mareline 50. He has a kinship of 18.17% and his height at width is 1.65. His breeder is the Blom family in Weijen and his owner Tieme Visser in Lunteren. And Inze is presented to you by Tao Nekishi. Overgang touw, heel goed. Ja, ga daar zo mooi in mee. Laat dat zo mooi onder je doorspringen naar voren. Braaf. Juist. Goed zo. Ja. Kom maar, kom maar. Ja, braaf. Ja, dan daar bij de wand, Jelmer, kun je weer een beetje afvloeien naar voren. Ietsjes gemakkelijker maken. Ja. Dat is goed touw. Zo leren galopperen. Ja. Juist, dat is mooi. Oké, kun je weer draven. Zo, mag rustig een keer vaker afwenden. Braaf. Juist. Goed zo. Mooi keer in de stap. En een keer van hand veranderen. Juist. Ga daar even zo achteraan nog, Jelmer. Rij even door, dat hij dat stukje net even begrepen heeft. Dat hij zo achter de hand aan moet. Juist, zo doorstappen, hè. Oh, braaf. Oh. Hij is goed van reactie, goed van gezicht. Braaf. Ja, nog een beetje leren stappen nog, Jelmer. Nog een beetje naar voren. Ja, ja, neem maar een beetje risico dat hij dat leert. Ja, dat hij daar naartoe leert lopen. Ja, zo ja. Ja, braaf. Dat leren. Goed. Juist, juist. Dat werk. Mooi. Zo. Oké, kun je weer opnemen, aandraven. Eerst aandraven en dan geleidelijk aan de teugel korter. Maar eerst even dat hij de drang van achteren naar voren door kan geven. Zo stapt hij wel goed, Jelmer.
Braaf. Dat werkt hoor. Dan wordt hij wat losser van boven. Goed touw. Daarheen. Ja. Juist. Goed. Zo er tegenaan. Mooi. Keurig. Juist. Dat is goed touw. Heel makkelijk zo naar voren er tegenaan. Ja. Dat werkt hoor. Een keer aangalopperen. Juist. Goed, Jelmer. Braaf. Ja. Zo. Ja. Braaf. Laat hem zo in de hand nog een keer volgen. Ja, braaf, dat geeft niks. Zo. Ook al gaat hij een keer een versnellingje hoger, niet erg. Mooi daar, juist. Daar komt die Jelmer. Als hij dat stukje nog wat losser krijgt, braaf. Ja. Zo. Oké. Dat werkt hoor. Goed. Juist. Daar naartoe. Touw, dat is goed. Dat druk je een klein beetje op vanuit je binnenbeen naar voren, daar tegenaan. Heel goed. Ja, heel mooi. Heel goed. Zo werken. Dan kan hij zich mooi ontwikkelen. Mooi. Een keer draven. Heel goed, heren. Mooi. Zo. Ja, nu weer de hand een beetje mee, touw. Zo lekker, ja, daar mooi in mee naar voren. Goed zo. Keurig. Mooi hoor. En een overgang naar de stap. En gelijk doorstappen. Heel goed, heren. Jullie doen niet onder voor de dames. Zo, goed, goed. Zo doorstappen. Juist. En dan kan het eerst wel even zijn dat hij even een beetje zoekt in de stap. Maar dan op een gegeven moment dan legt hij uit en dan komt hij aan het marcheren. Kijk, heel goed. Dat werkt, Jelmer. En dan kom jij ook makkelijker nog aan het rijden. Kom je er makkelijker achteraan. Goed. Heren en vrienden, bedankt voor de presentatie. Veel succes. Dank aan Touw en Jelmer voor de presentatie van Jip van Dulven en Inze van Klein-Weulink. We verzoeken aan de eigenaren om zich te melden hier bij de HKC voor de beoordeling van deze twee jonge hengsten. En we zijn in de baan toe aan de presentatie van groep nummer 6. Dat zijn de hengsten met nummer 1 en nummer 4. En nummer 1, dat is Wietse W. Wietse is een 3-jarige sterhengst van Wieboud 511. En zijn moeder is Fleur Oet-Olle Kloosterveen. Een model sportmerrie van Maaien 440.
En de tweede merrie in de lijn is Lisanne van de Skanswieke, een stermerrie. Wietse komt uit merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,61 meter. Wietse is gefokt en in eigendom van de familie Weidenaar uit Buitenpost. En hij wordt aan u gepresenteerd door Armina Holweda. En de tweede jonge hengst in deze groep 6 is de nummer 4, Wodka van de Zonderlediek. Wodka is een sterhengst van Tiemen 503. En zijn moeder is Famke BL, een kroonsport aanmerrie van Marcus 491. Wodka komt uit merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 18,13% en een schofthoogte van 1,65 meter. Wodka is gefokt en in eigendom bij Jacobus en Brenda Eppinga in Sondel. En hij wordt vandaag aan u gepresenteerd door Mette Marit Eppinga.
En de microfoon is voor de HKC-voorzitter Corrie Terpstra met de uitslag van nummers 19 en 33. Nummer 19 gaan we uitnodigen voor het centraal onderzoek en nummer 33 krijgt geen uitnodiging. Dankjewel, Corrie. En het woord is aan Johan Hamminga voor de begeleiding van deze 2 Amazones en hun hengsten. Wij vervolgen met groep 6. Eerst maar even in de draf op de linkerhand. Ja, maak daar rustig wat kleine tempowisselingen. Mooi zo vanuit de rust opbouwen. Ladies and gentlemen, the results of group number 5. Jip van Dulven, number 19, got an invitation for the central examination. And Inze van Kleinweulink, he did not. Now you see group number 6, and that's number 1 and number 4. And the stallion with number 1 is Wietse W. He's a 3-year-old star stallion, sired by Wieboud 511. And this dam is Fleur uit Olle Kloosterveen. She's a model sport mare by Maaie 440. Wietse descends from airline 28. He has a kinship of 17.2% and his height with us is 1.61. Wietse is bred and owned by the Weidenaar family in Buitenpost and he is presented to you by Harmina Holverda. And with number 4, his name is Wodka van de Zonderdiek. Wodka is also 3 years old, a star stallion, sired by Tiemen 503, and his dam is a Famke BL. She's a star mare by Markers 491. Wodka descends from mare line 10. He has a kinship of 18.13% and his height with us is 1.65. Wodka is bred and owned by Jacobus and Brenda Eppinga in Sondel, and here is presented today to you by Mette Marit Eppinga. Druk hem daar, ja, druk hem daar maar gewoon even een keer weg. Ja, dat je die neus daar een beetje wegdrukt naar voren. Dat hij een beetje leert volgen. Zo, ja. Ja. Nog een klein beetje ondersteunen met binnenbeen, Hermina. Dat hij nog iets meer door kan springen. Klein tikje binnenbeen. Klein beetje aanzetten nog van achter. Ja, ja. Dat hij dat te pakken krijgt. Juist. Oké, een keer weer draven. Zo. En in de draf even weer ontspannen, even weer toestaan in de hand. Ja, met dat even een keer opvangen en dan weer hand weg. Een keer stappen. Braaf. Zo. En dan doorstappen. Uitschuiven, doorstappen, hand mee naar voren. Dat hij leert een beetje rek. Een beetje lengte te maken. Zo. Goed zo. Juist. Zo doorstappen. Ja. Dat werkt. Goed. Ja. Dat werkt, Mette. Dan gaat hij al wat makkelijker. Daar in de hals zakt hij wat mooier erin. Ja hoor, dat is belangrijk. Een keer van hand veranderen. Zo doorstappen. Een keer uittesten van als ik nog een beetje bijdruk. Krijg ik dan nog meer lengte in de stap? Krijg ik nog meer lengte in het frame? Of dribbelt hij dan aan? Niet erg hoor als een keer een klein aandribbeltje maken. Helemaal niet erg. Leren door treden naar voren. Ja, draaf me een keer weer aan, Hermina. Juist. Dat is wel mooi, Mette. Zo aan denken dat je dat mooi voor je uit. Ja, klein tikje omhoog naar voren. Onderbeen helpt hem daarbij. Ja, onderbeen helpt dat hij net een tandje nog de hand meeneemt naar voren. Braaf. Zo, ja. Daar wil je graag nog wat meer naartoe. Juist.
Dat is mooi, Hermina. Dat is een mooie houding. Zo er naartoe rijden, keurig. Daar kan een paard zich ontwikkelen in zijn vermogen. Goed. Juist. Een keer weer aangalopperen. Mooi. Zo komt er ook mooie rust in. En dan krijg je meer zelfhouding en meer rust in de paarden, waardoor je dan ook met je hulpen er beter bij kunt. Ja, mooie overgang, Hermina. Heel makkelijk. Goed. Ja, dat is goed met de... Zo. En als die eerst nog een beetje aanvalt, ga je rustig in mee. Vangt dat maar rustig op, komt vanzelf terug. Juist. Mooi. Ja, daar naartoe, Hermina. Dat is een mooie houding. Dan krijg je het mooi in balans. Keurig. Juist. Zo erachteraan rijden. Zo werken. Kijk, dat wordt balans. Mooi. Keer weer draven. Rij nog even door met een klein stukje. Ja, ja, mooi. Kijk. Dat nog een keer leren volgen in de hand. Braaf. Goed zo. Goed zo. Daarheen hoor. Nou neem maar rustig terug naar de draf. Zo. En die draf daar kun je de impuls van de galop mooi in meenemen. En dan rustig aan naar de stap. Goed hoor. Dit is een mooie houding, Hermina. Nou krijg je het al beter naar de hand toe. Krijg je een mooiere verbinding naar voren. En dan doorstappen. Echt leren uit te schuiven naar voren en door te stappen. Leren die halzen naar voren en die hoofden naar voren uit te rijden. Ja, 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 leren te marcheren. Juist. Goed zo. Dat is belangrijk hoor. Dat ze ook in de stap werkzaam blijven van achteren uit. Dus echt aan het schrijden komen. Goed, heel mooi. Ja, dames, jullie ook heel hartelijk dank voor de presentatie. Gaat al mooi rustig, mooi ontspannen. Dan krijg je een mooie indruk over de kwaliteiten van de paarden. Dank jullie wel. Bedankt aan Hermina en Mette Marit voor de presentatie van Wietse en Wodka. En dank aan Johan voor de begeleiding. De eigenaren van deze twee hengsten mogen zich komen melden bij de HKC voor de uitslag. Gaat de hengst door naar het Centraal Onderzoek of niet? En terwijl er over de uitslag van nummer 6 nog gecommuniceerd wordt met de eigenaren, gaan wij verder met groep 7. En dat zijn de nummers 26 en 35. Met de oranje band ziet u al binnenkomen 26. Ike van de Hamelspoel. En Ike wordt dan nu gepresenteerd door Shannon van Manen.
Ike is een 3-jarige sterzoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Jeltje van de Hamelspol, een stermerrie van Mijnte 490. En ook de volgende merrie in de lijn is een stermerrie. Ike komt uit de merrielijn 65. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,65 meter. Ike is gefokt door de familie van Hal uit Herpen en in eigendom van de gebroeders van Maan uit Ede en Arno Thomassen uit Lunteren. En hij wordt vandaag aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. En de tweede hengst in deze groep 7, dat is de hengst met nummer 35, Jevan Dambene, een 3-jarige sterhengst. En hij wordt gepresenteerd door Franka Loos. Jevan is een zoon van Oelbran 502. En zijn moeder is Eliana van Braukhuizen. Zij is een stermerrie van Epke 474. En de volgende merrie in de lijn is Trace van de Jongendiek, modelpreferent AAA-merrie. Jevan komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,72% en een schofthoogte van 1,66 meter. Jevan is gefokt door Earl Le Frison d'Ambene uit Ménétrol in Frankrijk. En in eigendom van Le Frison de la Rivière, ook uit Frankrijk. En Jevan wordt aan u gepresenteerd vanmorgen door Franka Loos. En de microfoon gaat naar HKC-voorzitter Corrie Terpstra voor de uitslag van de jongste groep hengsten. Nummer 1 gaat niet mee naar het CO en nummer 4 krijgt ook geen uitnodiging voor het CO. Dankjewel Corrie. En het woord is aan Johan voor de begeleiding van deze groep. Dan vervolgen we met groep 7. We beginnen weer rustig vanuit de draf op de linkerhand. En we doen daar kleine schakelingen in de draf. Zo, ja. Mooi. Iedere keer aangeven bij het paard dat hij makkelijk even op kan vangen en weer uit kan leggen, dat je weer makkelijk weer naar voren kunt. Zo. Juist. Ladies and gentlemen, the results of group number 6. Both young stallions, number 1 and number 4, did not get an invitation for the central examination. And here you see group number 7. That's the stallions with number 26 and 35. With 26, you see Ike van de Hamelspol. He's a 3-year-old star stallion by Tiemen 503. His dam is Jeltje van de Hamelspol. She's a star mare by Mijnte 490. Ike descends from mare line 65. He has a kinship of 18.4% and his height with us is 1.65. Ike is bred by the Van Hal family in Herpen en owned by de gebroeders van Manen in Ede en Arno Thomassen uit Lunteren. Ike is presented to you by Shannon van Manen. And the second stallion is the stallion with number 35. His name is Jevan Dambene, 3-year-old star stallion by Ulbran 502. And his dam is Eliana van Braukhuizen. She's a star mare by Epke 474. Jevan's second mare in this line is Trace van de Jongendiek, model preferent AAA. Jevan is from mare line 50. He has a kinship of 17.72% and his height with us is 1.66. He is bred by Earl Le Frison d'Ambene in Ménétrol in France and owned by Le Frison de la Rivière, also in France. And Jevan is presented to you by Franka Loos. Beetje er naartoe drukken.
Ja, en dan even stappen. Zo. Ja. Stap maar door, Shannon. Stap maar door naar voren. Juist, dat. Zo optimaal leren benutten. En als je een beetje wegzakt naar beneden, drijf je een beetje bij met been. Maar door. Door naar voren. Juist. Dat werk. Mooi. Zo werken. Ja. Goed. Dat leren. Juist, daar naartoe. Zo nog een beetje zo verzorgen. Met je linkerbeen nog net een beetje links verzorgen. Dat hij daar achter de hand aan. Dat stukje nog net een beetje daarheen. Juist, daar komt het. Zo. Draaf maar eens weer aan. Ja. Zo achter de hand aan, hè, Shannon? Braaf. Ja. Laat die hand daar mooi zo naar voren, want dan krijgt hij mooi de kans. Juist. Daar krijgt hij de kans om beter door te springen. Zo, ja. Daar achteraan, Franka, dat is goed. Zo werken. Neem nog even, ja, mooie wissel, Shannon. Goed. Braaf. Zo, ja. Frank een keer aangalopperen. Zo. Juist. Niet te veel binnenhand hoor. Geef hem ietsjes makkelijker de ruimte. Ja, ietsjes makkelijker de ruimte. Ietsjes buitenbeen. Heel goed, heel goed. Ga maar mee. Zo. Zo, ja. Daar achteraan. Ja. Goed zo. Dat werk. Juist. Goed. Oké. Keer weer draven. Zo, ga daar maar in mee. Ja. Nog een beetje meer mee naar voren. Dat hij nog ietsjes die hals, ja, daar naartoe laat zakken. Zo. Braaf. Juist. En stappen. En doorstappen. Ja. Zo leren werken. Goed. Doorstappen hoor. Echt leren doorstappen. Echt leren. Juist die kant op, Shannon. Zo leren een rek in de stap te krijgen. Braaf. Juist. Dat werk. Zo komt de hals er mooi uit. Goed. Goed. Zo krijg je meer lossigheid in het lichaam. Mooi. Oké. Dames, vrienden, bedankt voor de presentatie van deze beide hengsten. Dank jullie wel. Met dank aan Shannon en aan Franka voor het presenteren van deze twee jonge hengsten, Ike en Jevan. En bedankt Johan voor de begeleiding. De eigenaren van deze nummer 26 en 35 mogen zich komen melden bij de HKC. En die gaat in overleg natuurlijk met de verrichtingsjury. En dan een eindoordeel vellen voor deze jonge hengsten of ze wel of niet naar het centraal onderzoek gaan. En hier in de baan maken wij ons zo dadelijk klaar voor groep nummer 8. En dat is de laatste groep voor een korte koffiepauze.
En de 2 hengsten in deze groep nummer 8 zijn de hengsten met nummer 20 en nummer 30. En nummer 20 is Wilberts RM. Wilbert is een 3-jarige sterhengst en zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Aukje RM, stermerrie van Velle 422. En de volgende merrie in de lijn is Gisette RM. En ook een ster dubbel A-merrie. Wilbert komt uit merrielijn 167. Hij heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,63 meter. Wilbert is gefokt en in eigendom van Rudy en Tineke de Ram uit Noordwolde. En hij wordt vanmorgen aan u gepresenteerd door Marieke Okkema. En de tweede hengst in deze groep 8 is de hengst met nummer 30. En hij wordt aan u gepresenteerd door Jelme Ketelaar, herkenbaar aan de gele band om zijn bovenarm. En dat is Ide van de Rijp. Ide is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Hotske BL, een ster A, een merrie van Johannes 484. Ide komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,75% en een schofthoogte van 1,63 meter. Ide is gefokt en in eigendom van de familie Kappert uit Verwert. En hij wordt vandaag aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar.
En de uitslag van groep 7, dames en heren. Ik geef de microfoon aan Corrie Terpstra. Nummer 26 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek en nummer 35 krijgt geen uitnodiging. En bedankt Corrie. Nummer 26 zien wij dus terug op 1 september op dinsdag wanneer het Centraal Onderzoek start. Johan, onze aandacht is volledig voor jou en deze twee hengsten uit groep 8. Groep 8 vervolgen wij. En dan laten we even beginnen op de linkerhand, Jelmer en Marieke. Dat is makkelijk. Houden we ons een beetje aan het patroon. En gaan we rustig even in de draf. And the results of group 7. The stallion with number 26, Ike van der Hamelspol, got an invitation for the central examination. Number 35 did not get the invitation. And we continue the program with group number 8. And that's the numbers 20 and 30. Number 20 is Wilbert's RM. And Wilbert is a 3-year-old star stallion by Howard 514. And his dam is Aukje RM. She's a star mare by Velle 422. Wilbert descends from mare line 167. He has a kinship of 18.38%. And his height at withers is 1.63. Wilbert is bred and owned by Rudy and Tineke de Ram in Noordwolde. And he is presented to you today by Marieke Okkema. And with the number 30, that's Ide van der Rijp. And Ide is also 3-year-old star stallion by Gosse 526. This dam is Hotske BL. She's a star A mare by Johannes 484. And the second dam is Mieke BL, a star double A mare. Ide descends from mare line 25. He has a kinship of 18.75%. And its height at withers is 1.63. Ide is bred and owned by the Kappert family in Verwerd, and he is presented to you by Jelmer Ketelaar. Juist. Mooi. Kijk. Dat komt vanzelf terug naarmate dat hij zich daarin beter gaat en leert ontspannen. Komen ze vanzelf terug tot meer gedragenheid. Ja. Neem maar rust een keer weer terug naar de draf. Zo, juist. En dan keer je weer naar de stap. Mooi. Deze houding, Marieke, dat is goed hoor. En een keer naar de stap. En dan in de stap direct toestaan dat hoofd en hals in voorwaartse richting gebruikt kunnen worden. Ja, zo doorstappen. Goed. Ja. Mooi. Een keer hand veranderen. Dat je ook de activiteit van de stap gaat benutten. Ja, oké. Zo, ja. Kun je weer aandraven. Eerst naar voren drukken en dan geleidelijk aan opnemen. Ja. Dat is wel mooi, Mariek. Zo er tegenaan. Ja. Rijd daar maar achteraan, Jelmer. Dat hij dat stukje in de hand nog net een beetje meeneemt. Zo. Ja, daar naartoe, hè. Dat stukje werk. Goed. Een keer weer opbouwen naar de galop.
Ja, mooi. En dan af en toe Jelmer in de hand een keer uitnodigen om op eigen benen. Nee, joh, doe het zelf maar. Zoek het zelf maar op. Ja, daar achteraan. Ja. Ja, ga maar mee Marieke. Ga maar gewoon even, juist, goed gedaan in je hand. Heel mooi. Ga maar gewoon even mee. Braaf. Juist, dat werk hoor. Daar achteraan drukken. Goed Jelmer. Zo werken. Ja, ja, zo. Rechts een beetje makkelijk houden. Braaf. Een keer weer draven. Zo, ja. Oké. Mooi. Juist Marieke, maak gebruik van die impuls. Nou kun je er mooi even achteraan rijden. Ja, dan krijg je een mooie, ruimere manier van bewegen. Zo ja, hij zakt er beter in Jelmer. Dat heeft hij ook nodig hoor, dat hij net iets meer naar voren erin zakt. Juist, goed hoor. En in stap overgaan. Mooi. Dat is mooi Marieke. Dan krijg je een mooi rek in de bovenlijn. Heel goed. En laten stappen. Juist. Mooi. Nou stapt die Jelmer. Ja, dan krijg je mooi die vlijt. En mooi over de rug. Ook Jelmer en Marieke, heel hartelijk dank voor de presentatie van jullie beide hengsten. Dank jullie wel. En bedankt Johan voor de begeleiding en coaching. Na deze groep 8 gaan wij een klein kwartiertje koffiepauze houden. Vanzelfsprekend volgt dadelijk eerst nog de uitslag van deze twee hengsten 20 en 30. Maar een kwartiertje pauze betekent dat wij rond de klok van 11 uur, 5 over 11 ongeveer weer het programma gaan vervolgen met groepen 9 tot en met 13. En een totaal van vandaag 20 groepen. Dus we gaan nog mooi genieten van jonge hengsten. Wij wachten even op de uitslag van deze groep 8, nummers 20 en 30. En wij zien u graag over een kwartiertje of 20 minuten weer terug. And ladies and gentlemen, this was the presentation of group number 8. It means we have a short coffee break of 15 minutes, but not before we, of course, hear the decision for the both stallions with group number 8, numbers 20 and 30. So we just have to wait a few minutes until the HKC has the results of 20 and 30.
De uitslag van deze groep 8, de nummers 20 en 30. Nummer 20 gaat mee naar het Centraal Onderzoek en nummer 30 gaat niet mee naar het Centraal Onderzoek. Dankjewel, Corrie. En met nummer 20 zitten wij inmiddels aan 8 jonge hengsten die meegaan naar het Centraal Onderzoek. Wij gaan even een koffiebreak houden tot 11:00. En dan zien wij u zo dadelijk heel graag weer terug. The result of group number 8. Number 20 has an invitation for the central examination and number 30 has no invitation. We have a coffee break of 15 minutes and we'll see you back at about 11 o'clock. Thank you very much.
met de jonge hengsten groep nummer 9. En in groep nummer 9 hebben we een kleine wijziging. Want op uw startlijst staat dat nummer 32 zal verschijnen, maar dat is nummer 36. De Amazone blijft hetzelfde, alleen de jonge hengst is anders. Dus het gaat om de nummers 36 en nummers 41 in deze groep 9. En de nummer 36, dat ziet u, dat is Sylvester van Zomerstaten. En hij wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. Sylvester is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Zilverschoon van Zomerstaten, een stersport dubbel A-merrie van Hessel 480. Sylvester komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,43% en een schofthoogte van 1,66 meter. Sylvester is gefokt en in eigendom van Zomerstaten BV in Mijnsheerenland. En hij wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. En de tweede hengste in deze groep 9, dat is de hengst met nummer 41. En dat is Isbran van Annaborn. Isbran is een sterhengst, 3 jaar oud, van Herre 524. En zijn moeder is Rinskje Nienke, een stermerrie van Tjalle 454. Isbran komt uit stam 70. Hij heeft een verwantschap van 18,66% en een schofthoogte van 1,67 meter. Hij is gefokt door Arjen de Jong en Geke van de Zijp uit Tirns. En Isbrand is in eigendom van Aad Bot uit Voorthuizen en het veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. En Isbrand wordt aan u gepresenteerd vanmorgen door Frank Loos. En de begeleiding van de jonge hengsten is in handen van onze trainingsleider Johan Hamminga. Ja, we vervolgen met groep 9. Ze zijn al in de draf. Hier maar een klein beetje laten schakelen zo in die draf. Met de houding zo een beetje spelen. Dat is een keer terug en dan weer weg. Dat je met een korte ophouding even een keer terugschakelt. Ja. Geleidelijk aan nog de hand een beetje toestaan. Geleidelijk aan nog een beetje leren dat ze de... Welcome, ladies and gentlemen. After our coffee break, we continue the program with group number 9. And that's the stallion with number 36 and 41. So 36 on the program says 32, but it's definitely 36. That's Sylvester van Zomerstaten. He's a 3-year-old star stallion by Gosse 526. His dam is Zilverschoon van Zomerstaten. She's a star sport double A mare by Hessel 480. Sylvester descends from Mareline 8. He has a kinship of 18.43% and his height at withers is 1.66. Sylvester is bred and owned by Zomerstaten BV in Mijnsheerenland and he is presented to you by Shannon van Manen. And the second stallion of group number 9 is the number 41. You can recognize it by the yellow band on the upper arm from Franka Loos. It's Isbran van Annaborn. Isbran is a 3-year-old star stallion by Herre 524. His dam is Rinskje Nienke. She's a star mare by Tjalle 454. And the next mare is Nienke Wieke. She's a star preferent prestatie mare. Isbran is from mareline 70. He has a kinship of 18.66% and his height at withers is 1.67. Isbran is bred by Arjan de Jong en Geke van de Zijp in Tirns en owned by Aad Bot en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. So with number 41, Isbran presented to you by Franka Loos. Juist. Fijn dat paarden veel go hebben, dat paarden looplust hebben.
En daar moeten wij mee leren omgaan en dat in de goede kanalen weten te leiden. Juist, oké, dat werkt. Braaf. Keer draven. Braaf. En laat de hals zakken naar de stap. Mooi. Ja, deze houding, Shannon, dat wordt mooier. Dan krijg je een mooiere draf met meer lichaamsgebruik. Kijk, dat stukje is al beter. Daar mooi achteraan drukken. Ja. Zo. En natuurlijk, hij moet nog wat langer worden in de hoofd-halshouding. Maar geleidelijk aan, als wij ze uitnodigen die kant op te werken, wordt dat altijd beter. Zijn jonge paarden, mogen nog een foutje maken. Braaf. Zo ja. Maar als ze maar de juiste leerschool doorlopen, dan worden de fouten steeds minder. Juist, dat werken. Zo leren. Daarom is dat stappen ook zo belangrijk tussendoor. Dat ze hoofd, hals naar voren kunnen brengen. Dat ze zich los kunnen laten in de bovenlijn. Juist, zo werken. Keurig. Zie, dan komt een paard, kunnen ze een keer uitademen. Dan komt zo'n paard ook in zijn lichaam, in zijn spierfunctie meer tot rust. Oké. En dan eerst op je been aandrukken naar de draf en dan geleidelijk aan opnemen in de hand. Dan krijg je altijd de drang van achteren naar voren, die hou je er dan in. Mooi. Iedere keer een beetje toestaan, Shannon. Hij wil zich al heel mooi maken, heel groots maken. Maar eerst achter de hand aan, dan kan hij zijn afdruk in de beweging nog verder uitbouwen. Heel goed, dames. Dit werken. Zo de rust, zo de lengte, zo leren te volgen in de hand. Mooi. Dat is de bedoeling, Franka. Zo er naartoe. Juist. Mooi. Oh. Ja, bouw maar op naar de galop. Ja. Ga maar mee hoor. Ga eerst maar rustig mee. Ja, dat werkt. Zo. Ja. En laat die galop eerst rustig afvloeien naar voren. Mooi. Dat is een mooie houding, Franka. Daar kan hij zijn galop en zijn achterbeen het optimaal gebruiken. Juist, zo werken. Ja, ja, goed Shannon. Juist, daar krijg je mechaniek in de benen en in het lichaam. Zo. Iedere keer een beetje met je binnenhand nog mee naar voren. Kijk, die kant op hoor. Dat is goed. Dat doe je goed. Daar naartoe werken. Braaf. Mooi. Juist. Fijn. Ja. En laat die hals geleidelijk aan weer een beetje zakken in voorwaartse richting. Goed zo. Ja, dit werk. Keurig. Ja. En dan worden ze ook lichtvoetig. Als een paard mooi in die langere lijn, in die langere bovenlijn komt. En die komt mooi zo stil tegen de hand aan. Krijg je een hele mooie lichtvoetige manier van bewegen. Omdat het paard zijn lichaam dan beter in balans kan houden. Mooi in de stap. Ja, goed daar, Shannon. Zo werken. Juist. Zoek even de ruimte. Even een keer afwenden, Franka. Zoek de ruimte. En dan doorstappen. Uitschuiven naar voren en doorstappen. Ja. Zo is braaf. Zo is braaf. Keurig. Ja, dat is de bedoeling, Shannon. Zo leert hij stappen. Goed. Goed. Dat is natuurlijk ook het belang van jullie wijze waarop je traint. Dat je die paarden de ruimte geeft in de bovenlijn. En als een paard in de bovenlijn ontspannender en langer wordt, zoals bij deze wordt getoond, dan krijgen ze over de grond ook meer
ruimte. Dan kan het achterbeen makkelijker doorstrekken naar voren. Dames, heel vriendelijk bedankt voor jullie keurige wijze van voorstellen. Dank jullie wel. Dankjewel Johan voor de begeleiding en dankjewel aan Shannon en Franka voor de presentatie van Winston en Isbran. En de eigenaren van deze twee hengsten worden verzocht om hier richting de hoek te komen. Daar staat onze HKC, onder voorzitterschap van Corrie Terpstra. En zij zullen uitsluitsel geven of de hengst mee mag naar het Centraal Onderzoek of niet. En dat doet natuurlijk de HKC-voorzitter niet alleen. Corrie krijgt assistentie natuurlijk van Popke van der Meulen en Nelle van Gastel in de HKC. En Gotien Sipsma en Jos van der Wal zitten als verrichtingsjury ook langs de baan. En zij kijken ook mee welke hengsten meegaan op 1 september naar het Centraal Onderzoek, ook weer hier in Exlo. En voordat wij de uitslag krijgen, ga ik alvast groep nummer 10 aan u voorstellen. En dat zijn de nummers 44 en 45. En nummer 44, dat is Teerde. Teerde is een 3-jarige sterhengst. Hij wordt aan u gepresenteerd door Jelme Ketelaar en is te herkennen aan de oranje band om zijn bovenarm. Teerde is een zoon van Johannes 484 en zijn moeder is Trude D. van Sumar. Een kroon AA merrie van Wiemer 461. En de volgende merrie is een ster preferente merrie. Teerde komt uit merrielijn 65, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,66 meter. Teerde is gefokt door Sietske Bouwiers uit Burgum en in eigendom van Pieter Veenje uit Garijp. Hij wordt aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En de tweede jonge hengst die u in deze groep 10 ziet is Tjonger van Wetterzicht. Tjonger wordt gereden door Marijke Boele. En Tjonger is een 4-jarige sterhengst, inmiddels een zoon van Vonger 478. Hij is een zoon van Yildau van Wetterzicht. En Yildau is een sterpreferente merrie van Tjalle 454. En de volgende merrie in de lijn is Edau van Vieldzicht, sterpreferente prestatie A-merrie. Tjonger komt uit de stam 70, heeft een verwantschap van 17,73%, een schofthoogte van 1,62 meter. En hij is gefokt en in eigendom bij Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Volga. En hij wordt in deze groep 10 aan u gepresenteerd door Marijke Boelen. De uitslag van groep 9, nummer 36 en 41. Ja, dank je. Nummer 36 krijgt geen uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. En nummer 41 nodigen we uit voor het Centraal Onderzoek. Dankjewel Corrie. Dus nummer 41 gaat mee naar het Centraal Onderzoek.
Wij geven het woord aan Johan Hamminga, onze trainingsleider, die vakkundig en inspirerend onze ruiters en Amazones en de jonge hengsten begeleidt. Wij vervolgen met groep 10, allebei 4-jarig, dus daar mogen we ook een klein beetje meer van vragen. Een klein beetje meer van vragen in de zin van moeten net zo goed ontspannen, moeten zich net zo goed op lengte er tegenaan leren lopen, maar van daaruit wel een keer ietsjes terugschakelen, dat ze daarin wel laten zien dat ze in hun lichaam het vermogen hebben en in het achterbeen het vermogen hebben om zich daar ook werkelijk een beetje op te vangen. Heeft nog niks te maken met verzamelen, maar wel met het eerste aanzetten tot een stukje terugschakelen. And the results of group number 9. The stallion with number 41, Isbrand van Enneborn. He got selected for the central examination. In the meantime, you see group number 10 with the numbers 44 and 45. Both 4-year-old star stallions. Number 44 is Tede. He's a son of Johannes 484 and his dame is Trude D. van Sumar. She's a crown AA mare by Wiemer 461. The next mare in line is Rigde. She's star preference. Tede descends from mare line 65. He has a kinship of 18.4% and his height with us is 1.66. Tede is bred by Sietske Bouwiers in Burgum and owned by Pieter Veenje in Garijp. Tede is presented to you by Jelmer Ketelaar. And with number 45, also a 4-year-old star stallion, Tjonger van Wetterzicht. Tjonger is a son of Vonger 478. His dame is Yildau van Wetterzicht, a star preferred mare by Challe 454. And the next dame in the line is Edau van Veldzicht, star preferent prestatie A-mare. Tjonger descends from mare line 70. His kinship is 17.73% and his height with is 1.62. Tjonger is bred and owned by Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Volga and presented to you by Marijke Boelen. En ook in de stap leren hals te laten zakken en doorstappen. Zo, juist, stap. Schuif uit. Dat is het allerbelangrijkste in de stap. Geef de paarden in de bovenlijn de ruimte en de lengte om op te rekken. Zo, ja, oké. Keer weer opnemen en aandraven. En dan opbouwen naar een overgang naar de galop. Ja, braaf. Zo is goed. Ja, gun hem een beetje de tijd, Jelmer. En zo'n keer kijken, dat mag. Niet direct alles van hem afpakken. Gewoon eerst makkelijk. Dat hij zich nog niet benauwd gaat voelen. Braaf. Zo, ja. Juist. Dat werkt, Marijke. Ja. Daar krijg je galop. Zo van je afzetten, zo naar voren zetten. Zo een beetje openen nog in de hand. Ja, dat. Ga daar maar in mee. Dan kan hij toespringen van achteren. Heel goed. Heel goed. Zo. Juist, Jelmer. Dat tempo eerst wat hoger ligt, is niet erg. Braaf. Dan neem maar rustig een grote volte in mee. Maar je gaat hem niet tegenhouden. Hij moet eerst losgelaten kunnen worden. Mooi, dit, Jelmer. Dat stukje, dat moet je eerst doen voordat je terug kunt. Een keer weer draven. Mooi. Zo, ja. Jelmer, dan wordt het ontspannender. Dan kun jij er een beetje achteraan rijden. Dat scheelt zoveel. Maar in het begin, als ze de hals nog zo opdrukken, ja, dan wordt het moeilijk. Een keer stappen. Een keer hand veranderen. Braaf. Laat ze in de stap ook echt naar voren zakken. Dat ze helemaal losgelaten,
juist hun werk kunnen doen. Ja. Mooi, doorstappen. Zo. Juist, zo. Dat is belangrijk hoor. Juist. En al is het maar even een kort moment van stappen, maar dat ze zich even een keer diep adem kunnen halen, even een keer uit kunnen blazen. Nou, dan pak je maar weer op. Gaan we over op de rechterhand. Eerst aandrukken, eerst aandraven en dan geleidelijk aan de teugel opnemen. En dan bouw je op naar een rechtergalop. Goed hoor. Ja. Zo krijg je optimale ontspanning afgewisseld met lichte inspanning. Keurig. Mooie overgang, Marijke. Heel makkelijk zo in de balans, in de galop. Juist. Dat wordt beter, Jelmer. Oh, zo ja. Zo de lengte erin brengen. Ja. Mooi. En als een paard goed in balans galoppeert, dan hoor je hem nagenoeg niet. Zo, heel goed. Juist, Jelmer. Ja, braaf. Oké. Nou druk jij die hals al mooier eruit. Nou krijgt de paard al iets meer lengte in het frame. Zo, ja. Heel fijn. Niet korter, Marijke. Braaf. Ook al schakel je terug, hou je het voor je uit. Hou je het berg op. Ja, mooi. Dat werk. Zo, ja. Goed zo. Een keer weer draven. Mooi. Ja. Fijn. Goed. Kijk, zo krijg je ze al mooier er tegenaan. Zie je toch dat die een jaartje ouder, zie je toch al wat meer in de verbinding, al wat meer in de aanspanning, al iets makkelijker in balans komen. Een keer stap overgaan. Juist. Ja. Ja, nou zakt hij er beter in, Jelmer. Dat moet hij leren. Zo er naartoe. Juist. Zo leren uit te schuiven in de voorwaartse richting. Daar. Kijk, dat is de bedoeling. Mooi. Goed. Ja, ook deze dame en heer, heel vriendelijk bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. Ik kon er al mooi zien dat die qua aanleuning al wat meer vorderingen hebben gemaakt. Heel hartelijk dank. En dank voor de begeleiding ook Johan. Dit was groep 10, dames en heren. Nummers 44 en 45. Hun eigenaren worden verzocht om zich naar de HKC te bevinden. In de hoek van de baan voor de uitslag voor Tede en Tjonger. En wij vervolgen het programma met groep nummer 11. En dat zijn de nummers 25 en 34. Met Tede en Tjonger zagen we zo net 2 4-jarige hengsten. Nu komen er weer 2 3-jarige binnen. Met nummer 25, dat is IDW
Hij wordt u gepresenteerd door Marieke Okkema en zij heeft een oranje band om haar bovenarm. En nummer 25, Ide W. is een zoon van Beent 517. Zijn moeder is Doutsen Marijke H. en de stermerrie van Harmen 424. En de volgende merrie in de lijn is Marijke van Katrebras, een stermerrie. Ide W. is een 3-jarige sterhengst, komt uit de merrielijn 47. Hij heeft een verwantschap van 17,95% en een schofthoogte van 1,67 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie Wiegersma in Damwoord. En hij wordt aan u gepresenteerd door Marieke Okkema. En de tweede jonge hengst uit deze groep, dat is de hengst met nummer 34, Winner Utegrachten. En hij is inmiddels ster triple A, een 3-jarige hengst van Gosse 526. En hij heeft inmiddels een ABFP gelopen. En mooi handig in het nakomelingenonderzoek van zijn vader Gosse. Zijn moeder is Jara Utegrachten, sterpreferente merrie van Alwin 469. En de volgende merrie in de lijn is Isis SA Kroonsport Preferent. Winner komt uit de merrielijn 2, heeft een verwantschap van 18,86% en hij heeft een schofthoogte van 1,69 meter. Hij is gefokt door Michel Schothorst in Soest en in eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra uit Groningen. Winner uit de Grachten wordt vandaag aan u gepresenteerd door Natasja Scholten. De uitslag van de groep met nummers 44 en 45. Ik geef de microfoon aan HKC-voorzitter Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Nummer 44 gaan we niet aanwijzen voor het CO en nummer 45 ook niet.
Dank. Dus nummer 44 en 45. Geen uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Wij vervolgen ons programma met deze groep. Groep 11, Ide en Winner. En Johan, wij zijn een en al oor. Het woord is aan jou. Mooi, dan gaan we vervolgen met deze twee en een keer aandraven. En het werk, dat blijft hetzelfde. Iedere keer weer klein. The results of group 10, numbers 44 and 45. Both stallions did not get an invitation for the central examination. We continue with group number 11, the numbers 25 and 34. 25 is a 3-year-old star stallion, Ide W., son of Beant 517, and his dam is Doutzen Marijke H., a star mare by Harmen 424. And the second mare in this line is Marijke van Katrebras. Ide W. descends from mare line 47. He has a kinship of 17.95% and his height at Withers is 1.67. Ide is bred and owned by the Wiegersma family in Damwart. And he is presented to you by Marieke Okkema. And the second stallion in this group is number 34, Winner Utegrachten. Winner is a star AAA son, star son by Gosse 526. He already got a AAA predicate by the ABFP test he did. His dam is Jara Utegrachten. She is a star preferred mare by Alwin 469. And the second dam is Isis SA Crown Sport Preference. So Winner descends from mare line 2. He has a kinship of 18.86% and his height at Withers is 1.69. He's bred by Michel Schorthorst in Soes and owned by Jelle and Jacqueline Kleinstra in Groningen. Winner is presented to you by Natasja Scholten. Even die impuls, even die drang van de galop. Even meenemen naar voren. Ja, even gebruik van maken in de draf. Goed zo. En dan rustig terugschakelen naar de stap. Dat is beter, Natasja. Zo krijg je die hals er al beter uit. En een keer terug naar de stap en doorstappen. Ja. Zo. Ja. En doorstappen. En doorstappen. Leren marcheren. In dat stappen een keer hand veranderen. Maar doorschakelen naar voren. Ja. Leren dat ze oprekken. Juist. In de bovenlijn. Dat ze de hand mee durven te nemen. Ja. Goed hoor. Zo doorstappen. Stuur tussen je been naar voren. Er tegenaan. Ja, dat werk. Juist, dat is mooi, Marieke. Ja, dat. Dan loopt hij erheen. Dat werk hoor. Goed, tikkie buitenbeen, tikkie. Niet te gauw aan de voorkant komen. Juist. Dat werkt, Natasja. Daar gaat hij beter stappen. Dat leren. Ja, ja, ja. Goed zo, mooi. Keer weer aandraven en dan opnemen. Eerst aandrukken en dan opnemen in de hand. Dat ze eerst de drang naar voren meekrijgen. Dat ze niet eerst afgepakt worden aan de voorkant. Nee, eerst naar voren.
Dat is mooi, Marieke. Zo heb je die drang naar voren al beter erin. Mooi, Natas. Keurig. Zo rij je meer van achteren uit naar voren. Braaf. Dat is wel een heel belangrijk ding. Mooi. Kijk, daar, Marieke. Ietsjes optillen en zeggen, hey, daar moet ik naartoe. Ja, daar moet je naartoe. Die houding. Keurig. Hey, dit werkt, dames. Zo leid je een paard op. Zo school je een paard. En zeker een jong paard. Keer aan galopperen. Ja. Neem de tijd. Kies de plek. Ja, mooi. Goed gedaan, Marieke. Zo. Ja hoor. En altijd bij jezelf denken, ik wil er wel heen. Ik wil er naartoe. Je mag wel de berg op. Je mag er wel naartoe. Juist. Ga maar mee, Natasja. Ga, juist. Laat het paard op eigen benen komen. Mooi. Daar, die kant op hoor. Ja. Zo. Goed zo. Juist. Oké. Mooi. Even opvangen weer, Natas. Even een keer afwenden. Nog 1 keer aangalopperen, Marieke, als dat kan. Braaf. Neem tijd, hè. We hebben alle tijd. Zo. Juist. Klein tikkie buitenbeen. Ja, je hebt hem, Natas. Daar, ja. Tegen de berg op. Rij het voor je uit. Zo, ja. Goed, goed, mooi. Ja, mooi. Keer weer draven, dames. Heel goed. Ja, zo rij je eigenlijk mooi de hals eruit. En komt het hoofd mooier van de romp af te staan. Ja, dan kunnen die paarden ook beter hun mechaniek vanuit de achterhand benutten. Heel goed. Juist. Ja, daar. Kijk, daar gaat hij, Natas. Dan druk je hem aan en dan trekt hij door naar voren. Ja, mooi. Zo, keer die stap. Heel goed. Zo, dat werk. En dan even in de stap ook weer uitschuiven naar voren. Dat is mooi, Marieke. Zo loopt hij er mooi tegenaan. Keurig. Ja, nou corrigeer je hem ook, dan ben je er ook mooi vooraan. Daar moet het naartoe werken. Juist. Ja, en doorstappen, Natasja, door. Laat die hals een beetje zakken. Klein beetje, maar daar. Ja, in de wending kun je er makkelijk achteraan rijden. Ja, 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 dat werkt. Zo. Goed, goed. Daar achteraan. Keurig. Dat is de bedoeling hoor. Zo leren stappen. Ja. Daar heb je goede vlijt, Marieke. Goede activiteit en goede vlijt. En als de drang van achteren uit beter is, krijg je ook mooiere, stillere verbinding. En wordt de stap qua tact en qua activiteit en kracht ook beter. Zo ja, mooi, mooi, dat werk. Goed. Dames, heel vriendelijk bedankt voor jullie keurige presentatie van deze beide hengsten. Veel succes. En dank natuurlijk ook Johan. Dit waren de nummers 25 en 34, Idewee en Winner Gachten. Gepresenteerd door Marieke Okkema en Natasja Scholte. En ook de eigenaren hengstenhouders van deze 2 jonge hengsten worden verzocht om zich te komen melden bij de HKC voor de uitslag. Wel of niet naar het Centraal Onderzoek. Dat is waar het om draait vandaag bij deze 3e voorrijdag.
En terwijl de HKC en de verrichtingsjury overlegt en met de eigenaren spreekt, mogen wij alvast groep nummer 12 aan u voorstellen. En groep nummer 12, dat zijn wederom 2 hengsten, de nummers 12 en 23. En we beginnen met het voorstellen van nummer 12. Die wordt voor u gepresenteerd door Shannon van Manen. En dat is Wietse van Brabantshof. Wietse is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Jitske van Zorg en Genot. Sterpreferente dochter van Norbert 444. Wietse komt uit de merrielijn 36. Hij heeft een verwantschap van 18,22% en een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt door Jan en Annie Vernooy uit Beuzegem en in eigendom bij Jasper van Manen in Kesteren. De Wietse wordt gereden door Shannon van Manen. En met nummer 23, de tweede jonge hengst uit deze groep 12. Jesper R.S. van Top en Twel, een 3-jarige sterhengst van Alwin 469. En zijn moeder is Wiske R.S. van Top en Twel, een stamboek preferente prestatiemerrie van Brandes 345. En de volgende moeder is een sterpreferente kroonjuweel Irma B. Jesper komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,78% en een schofthoogte van 1,68 meter. Jesper is gefokt door de familie Schra-Winia uit Oppenhuizen en in gecombineerd eigendom met Corina Winia in Uitwellingen-Ga. Jesper wordt met nummer 23 aan u gepresenteerd door Franka Loos. En dan volgt de uitslag van groep 11, de nummers 25 en 34. Ik geef de microfoon hiervoor aan Corrie Terpstra, de voorzitter van de HKC. Nummer 25 gaat niet mee naar het centraal onderzoek en nummer 34 nodigen we uit voor het centraal onderzoek. Dank Corrie. Dus nummer 34 gaat mee naar het centraal onderzoek. En wij vervolgen met groep 12, de nummers 12 en 23. En het woord is aan Johan. Ja, en de dames zijn al in de draf. Ze kennen het ritueel. Mooi. Zo in de draf eerst maar eens een beetje naar voren er tegenaan en dan daarin een beetje leren schakelen. Mooi. Ja. Goed. The results of group number 11. The stallion with number 34 gets an invitation for the central examination. Number 25 did not get an invitation.
And you see group number 12, two stallions, number 12 and 23, both 3-year-old star stallions. With number 12 you see Wietse van Brabantshof. He is a son of Fouke 520. And his dam is Jitske van Zorg en Genot, a star preferent mare by Norbert 444. Wietse descends from mare line 36. He has a kinship of 18.22% and his height at winners is 1.63. Wietse is bred bij Jan en Annie Vernooy in Beuzegem en owned bij Jasper van Manen in Kesteren. And Wietse is presented to you this morning by Shannon van Manen. And the other stallion is number 23. He is Jesper RS van Top and Twel. Also a 3-year-old star stallion by Alwin 469. And his dam is Wiske RS van Top and Twel. She is a preferent prestatie mare by Brandes 345. And the second mare in line is Irma B. She is a star preferent crown jewel. And bred and owned by the family Schrawinia in Oppenhuizen. Jesper descends from mare line 25. He has a kinship of 18.78% and his height at winners is 1.68. Jesper is owned by the Winia Schra family in Oppenhuizen in co-ownership with Corina Winia. And he is presented to you today by Franka Loos. And you can recognize her by the yellow band on the upper arm. Oké. Juist. Zo in het frame. Ja, dat frame. Oké, keer draven. Dat is mooi. In die draf, klein beetje uitleggen naar voren. Kijken hoe ze dan met die impuls omgaan. En dan rustig terug naar de stap en doorstappen. Leren uit te schuiven naar voren en doorstappen. Een keer hand veranderen. Niet erg als je de stap actief en meer ruimte wil geven, dat je een keer iets te veel drijft. Oké, dat hij een keer aandribbelt. Niet erg. Belangrijk is dat je het optimale in voorwaarts, neerwaartse richting eruit haalt. Ja. Goed. Zo doorstappen. Als paarden van begin af aan leren de activiteit en de ruimte en de lengte te bewaren of te verbeteren, dan is dat mooi meegenomen. Goed. Zo ja. Die kant op, Shannon, dat is belangrijk. Ja, mooi. Goed hoor. Eerst weer aandraven en dan geleidelijk aan de teugel opnemen. Ja, mooi. Deze houding, Shannon, nou komt hij al wat mooier eruit aan de voorkant. Ja, ja, mooi. Goed gedaan. Zo, ga daar maar mooi in mee. En dan wordt je ook mooi zo lichtvoetig met een mooie afdruk. Ja, leg dat zo mooi uit naar voren. Juist. Ja, braaf. Ja, braaf. En dan komt het ook makkelijker onder je. Zo, oké. Dat is mooi, Franka. Deze houding, hè. Zo naar de hand toe. Zo in balans. Ja. Goed zo. Deze houding, hoor. Daar naartoe werken. Ja. Mooi. Ja. Niet hoger, Shannon. Voorbereiden voor een galopje. Neem de tijd, hoor. Ja. Goed zo, ga maar mee. Juist. Goed, daar naartoe. Ja. Goed gedaan, Shannon. Hij begint zich al een beetje uit te leggen. Zit een beetje verlichten en zei, doe maar. Laat hem maar een beetje makkelijker over de rug komen nog. Juist. Ja.
Zo, ja. Dat werkt. Oké. Keer weer draven. Goed gedaan. Zo. Juist. Mooi. Kalm. Braaf. En een keer weer stappen. Juist. En uitschuiven naar voren. Goed. Doorstappen. Ja, ja. Goed zo. Mooi. Ja, dames. Heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie van deze beide hengsten. Mooi zo doorwerken. Dank je wel. En dank voor de begeleiding van deze groep 12. Dit waren de nummers 12 en 23, Wietse van Brabantshof en Jesper R.S. van Top en Twel. Gepresenteerd door Shannon van Manen en Franka Loos. Wij gaan zo dadelijk door naar groep nummer 13. En dat is de laatste groep voor de pauze van een half uur. Een half uur lunchpauze en daarna vervolgen wij natuurlijk het programma. Maar eerst groep nummer 13. En dat zijn de hengsten met nummers 37 en 28. En deze groep 13, nummer 37, Inze van de Lege Geern. En Inze is een 3-jarige sterhengst. Hij wordt gepresenteerd door Jelme Ketelaar. En de andere hengst is nummer 28, Jopke van Meerten. Een sterhengst gepresenteerd door Daan Visser. Inze van de Lege Geern is een zoon van Berend 517. En zijn moeder is Brechtje van de Lege Geern, een stermerrie van Johannes 484. En de volgende merrie is een ster sportmerrie. Inze komt uit merrielijn 50, heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,67 meter. Hij is gefokt door Ties Fopma uit Gouw en in eigendom van de familie Fopma in Gouw en Jirnsum. Inze wordt aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En de tweede hengst in deze groep 13 is Jopke van Meerten. Jopke is ook 3-jarige sterhengst, een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Ineke van der Biel. Zij is een stermerrie van Alwin 469. En de volgende merrie is een sterpreferente Klaske van der Biel. Jopke komt uit merrielijn 27, heeft een verwantschap van 18,42% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie van Meerten uit Lienden. En Jopke wordt aan u gepresenteerd door Daan Visser.
de uitslag van groep 12, de nummers 12 en 23. Ja, nummer 12 krijgt een uitnodiging voor het centraal onderzoek en nummer 23 krijgt geen uitnodiging. Dankjewel, Corrie. Dus nummer 12 zien wij terug bij het Centraal Onderzoek. We gaan door met de laatste groep voor de lunchbreak. Groep 13, nummer 37 en 28. En Johan, succes met de coaching. Ja, beide heren zijn al in de draf. Eerst in de draf even een beetje zoeken naar de verbinding, naar de lengte en in welk tempo. Ja, dat is wel mooi, Jelmer. Dat is wel het goed tempo, niet hoger het tempo. Dat hij het achter wel makkelijk onder kan schuiven. Zo, ja. Juist. Dat is goed gedaan. Zo zet je hem wel mooi in de goede richting. The result of group number 12. The stallion with number 12, Wietse van Brabanthof, he got an invitation for the central examination. And number 23 did not get an invitation. Here you see the last group before our lunch break, the numbers 37 and 28. And number 37 is Inze van der Leegegeen. He's a 3-year-old star stallion by being 517. And his dam is Brechtje van der Leegegeen. She's a star mare by Johannes 484. And the next dam in the line is Waldfriede van Riepein. She's a star sport mare. Inze descends from mareline 50. He has a kinship of 17.97%. And his height at withers is 1.67. Inze is bred by Ties Vopma in Gouw and owned by the Vopma family in Gouw and Jensum. And he's presented to you by Jelmer Ketelaar. And with number 28, that's the stallion Jopke van Meerten. He's also a 3-year-old star stallion and presented to you by Daan Visser. Jopke is a son of Auwert 514. His dam is Ineke van der Biel. She is a star mare by Alwin 469. And the second dam in the line is a star preferent mare Klaske van der Biel. Jopke descends from mareline 27. His kinship is 18.42% and his height at width is 1.62. Jopke is bred and owned by the Van Meerten family in Lienden. He is presented to you by Daan Visser. Mooi een beetje afkouwend op het bit. Dat werkt Jelmer. Zo ontspant hij mooi naar de hand toe. Ja. Braaf. Precies. Zo, ja. Goed. Naarmate dat ze de hals er meer in laten zakken, wordt het ook vanzelf rustiger in de bewegingsafloop. Goed zo. Mooi. Keer weer aandraven. Ja, eerst aandrukken naar voren, dan geleidelijk aan een beetje opnemen. Maar voor je uithouden. Ja, ja. Dat voor je houden, Jelmer. Ja, braaf. Dat is wel een mooi beeld, hoor. En dan krijg je ook al dat hij een beetje... Hij begint al een beetje aan te schuiven van achter. Braaf. Dat is een goed beeld, hoor. Mooi. Heel goed, Daan. Die kant op. Zo heb je de ideale halshouding. Een keer een overgangetje naar de galop. Ja. Als een paard zijn hoofd zo mooi voor de romp uitbrengt, ja, dan kan hij zijn lichaam optimaal gebruiken. Daar tegenaan, Jelmer. Ja. Zo. Laat het eerst maar een beetje komen. Laat het eerst maar rustig een beetje afvloeien. Geeft niks. Rij maar gewoon door buitenteugel, ja. Niet te veel binnenteugel. Braaf.
Zo, stuur vanuit je buitenteugel, buitenbeen de bocht in. Laat die binnenteugel makkelijk. Zo. Ja, goed zo. Dat werkt hoor. Keer weer draven. Braaf. Juist. Mooi. En nou even die impuls vanuit de galop. Even in de draf mooi voor je uit rijden. Ja, en dan een keer braaf. Daar ja. Zo ja. Die kant op. Juist. Oké, en nou een keer in de stap. En dan in de stap weer erin laten zakken en doorstappen. Ja. Goed zo, braaf. Juist. Mooi. Daar zakt hij al beter erin, Jan, maar dan krijg je hem al mooier achter de hand aan. Ja. Zo is goed, Daan. Zo leren stappen. Ook deze beide heren, heel hartelijk dank voor de presentatie van jullie hengsten. Veel succes in de verdere opleiding. Dank jullie wel. Bedankt Jelmer en Daan en natuurlijk ook Johan voor de begeleiding van paarden, ruiters en Amazones. Jullie gaan lekker even een half uurtje lunchen. En terwijl wij nog even wachten op de uitslag van groep 13. De hengsten met nummers 37 en 28. Dus Inse en Jopke. De eigenaren die begeven zich naar de HKC. Alwaar ze de uitslag krijgen of de hengst een uitnodiging krijgt voor het centraal onderzoek. En dat centraal onderzoek dat begint op dinsdag 1 september. En daarbij worden de hengsten ook op deze plek hier in Exlo verwacht. That was group number 13. We now have a lunch break of half an hour. But we'll wait for the results of the last group, group number 13. That's the number 37 and 28.
En de uitslag van de laatste groep, dames en heren, groep 13, nummers 37 en 28. Ik geef u Corrie Terpstra, de HKC-voorzitter. Nummer 28 gaat niet mee naar het Centraal Onderzoek en nummer 37 gaat wel mee naar het Centraal Onderzoek. Dankjewel, Corrie. En met nummer 37 betekent dat we vanmorgen 12 hengsten hebben uitgekozen voor het Centraal Onderzoek. Wij gaan een half uur lunchpauze organiseren. Dus we zijn over een half uurtje weer bij u terug. En hebben vanmiddag nog 7 groepen op het programma staan. Dus over een half uurtje, ongeveer 1:15, zijn wij bij u terug voor het vervolg van het programma. The results of group number 13, the stallion with number 37, Ince van der Leeg again. He got an invitation for the central examination. And that's number 12 for this morning. We have a lunch break of half an hour. We'll be back with you 1:45 with the 7 other groups of the program.
Goedemiddag, dames en heren. Welkom terug op deze derde voorrijdag, het middagprogramma. Vanmorgen hebben wij inmiddels 13 groepen gezien met jonge hengsten en een totaal van 12 aangewezen hengsten voor het Centraal Onderzoek. Wij vervolgen het middagprogramma met groepen 14 tot en met 20. En u ziet inmiddels de eerste van groep 14 binnenkomen, of beter gezegd de tweede, dat is namelijk nummer 27, ZSA met Shannon van Manen. En de andere in deze groep is de nummer 10, Iepke van de Peesterhoeve, een sterhengst die wordt gepresenteerd door Franka Loos. En ik ga ze even wat uitgebreider aan u voorstellen. Nummer 10, dat is Iepke van de Peesterhoeve, een 3-jarige sterhengst van Mijnte 490. En zijn moeder is Lopke van de Peesterhoeve, een stermerrie van Marcus 491. Iepke komt uit merrielijn 99, heeft een verwantschap van 18,25% en een schofthoogte van 1,66 meter. Iepke is gefokt en een eigendom van Jaap Eckhart in Peest. En hij wordt vanmiddag voor u gepresenteerd door Franka Loos. En Franka heeft de oranje band rond de bovenarm en de tweede in deze groep de gele band. En dat is met nummer 27 ZSA. Een 3-jarige sterhengst van Tierde 501. De moeder is Mirte M. Model Sport Preferent Prestatie AA van Onne 376. En de tweede merrie in deze lijn is Model Preferent Prestatie AA. Z komt uit stam 35, heeft een verwantschap van 18,53% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Van der Per in West-Vleteren in België. En hij wordt aan u gepresenteerd vanmiddag door Shannon van Manen. De begeleiding in de baan wordt verzorgd door onze trainingsleider Johan Hamminga. En wij wensen de dames Franka en Shannon veel succes met de presentatie van deze hengsten. Ja, dan verzoeken wij de dames aan te draven. Shannon is al. Welcome, ladies and gentlemen, at this second part of our presentation day, the third presentation day, the day that the stallions will hear if they do or do not get an invitation for the examination, for the central examination. Before lunch we had 13 groups, and now we start with group number 14, and that's the stallions with number 10 and 27. Number 10 is het Iepke van de Peesterhoeve. He's a 3-year-old star stallion by Mijnte 490. His dam is Lopke van de Peesterhoeve. She's a star mare by Marcus 491. Iepke descends from mare line 99. He has a kinship of 18.25% and his height with us is 1.66. Iepke is bred and owned by Jaap Eckhart in Peest, and he's presented this afternoon to you by Franka Loos. And with number 27, ZSA. Z is also a star stallion, 3 years old, sired by Tiede 501, and his dam is Mirte M. She's a model sport preferent prestatie mare AA by Honor 376. The second mare in line is Beurte M. She is model preferent prestatie AA mare. Z is from mare line 35. His kinship is 18.53% and his height with us is 1.62. Z is bred and owned by the Van der Per family in West-Vleteren in Belgium, and he is presented today to you by Shannon van Manen.
kom je straks vanzelf meer erbij. Zo. Goed. Goed. Buitenkant, juist. Zo. Even een keer weer draven, Franka. En even weer stappen. Iets meer doorstappen nog, Shannon. Dat hij iets meer trek naar voren krijgt. Zo. Dat werkt hoor. Zo, ja. Doorstappen. Goed, goed. Juist. Dat is mooi stappen, Shannon. Zo krijg je mooi ontspanning erin. Braaf. Ja. Goed. En gelijk weer uitschuiven, Franka, naar voren. Gelijk weer mee naar voren. Ja. Dat. Dat. Ja. En iedere keer uitnodigen, Shannon, dat je hem naar voren, ja, de hand mee naar voren, dat hij daar naartoe loopt. Zo. Ja, daarheen. Zo vul je dat net aan vanuit je onderbeen. Ja, daarheen. Geef maar een beetje lucht in de teugel. Juist. Juist. Goed zo. Ja, braaf. Daar pakt hij het. Mooi. Ja. Binnenhand nog een beetje naar voren. Beetje optillen met de binnenhand en naar voren. Hey, tikkie met binnenbeen. Juist, daarheen. Dat hij daar blijft hoor. Goed. Daar blijven. Oké, dat is de bedoeling, Shannon. Zo, dat is de bedoeling. Goed zo. Ja. Goed. En dan even weer een stukje stappen, hè, Shannon? Doordraven, doordraven. Niet te veel terug nog, Franka. Zo, ja. Even dit werk. Ja, ja. Een keer aangalopperen. Ja. Zo. Ja, goed. Die kant op. Ja. Houd dat zomaar voor je uit. Daarheen. Goed zo. Dat werkt hoor. Zo ernaartoe. Mooi. Oké, dat is goed. Een keer weer draven. Zo. Ja. Ja, en zo achter de hand aan. Dat hij zo een beetje open naar voren, juist daarheen. Goed zo. Zo krijg je mooi in balans die kant op. Ja, kijk. Braaf. En belonen. Doe maar naar de stap. Dat is goed. En dan kan hij heel gemakkelijk terugkomen. Gemakkelijk schakelen. En doorstappen. Ja, goed. Zo werken. Ook deze dames bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. Goed gedaan. Mooi. Met dank aan Franka en Shannon voor het presenteren van de hengsten in groep 14. De nummers 10 en 27. En de eigenaar wordt verzocht om zich hier in de hoek te komen melden bij de HKC voor de uitslag van deze hengsten. Krijgen ze een uitnodiging voor het centraal onderzoek? Ja of nee?
terwijl de HKC met de eigenaren en hengsthouders het resultaat doorneemt, gaan wij verder met groep 15. En die kan ik dan ook even aan u voorstellen. Groep 15, dat zijn de hengsten met nummers 15 en 16. De eerste op de startlijst bij groep 15 is Ime van de Grote Welen. En Ime wordt aan u gepresenteerd door Daan Visser. En die is te herkennen aan de oranje band om zijn bovenarm. Ime van de Grote Welen is een 3-jarige sterhengst. Een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Daisy C. van de Weidewormer. En zij is een model AA-merrie van Omer 493. En de volgende merrie is een stermerrie. Ime komt uit de stam 25. Heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,65 meter. Ime is gefokt en een eigendom van de familie Jansen uit Heten. En hij wordt aan u gepresenteerd door Daan Visser. En de tweede hengst in deze groep 15 is de hengst met nummer 16. En dat is Wouw van Vriesburg. En Wouw die wordt aan u gepresenteerd door Jelme Ketelaar. Wouw is een zoon van Wolter 513. En zijn moeder is Doutsen van de Spokendam, een stermerrie van Johannes 484. En de tweede merrie is een kroonsport preferente prestatiemerrie. Wouw komt uit merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 17,27% en een schofthoogte van 1,60 meter. Wouw is gefokt en in eigendom van Bert Elzinga en Anja Roos uit Nijenholtpade. En hij wordt vanmiddag aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. De toelichting bij groep 14 is geweest. En de uitslag van de hengsten nummer 10 en 27 geef ik de microfoon over aan Corrie Terpstra, de voorzitter van de HKC. Ja, nummer 10 krijgt een uitnodiging voor het centraal onderzoek. En voor nummer 27 was dit de tweede voorrijdag. Dus die heeft nog een voorrijdag te gaan. En dat is op de aanleveringsdag op 1 september. Dankjewel Corrie. Dus in ieder geval 1 afvaardiging naar het CO. En voor de ander nog een derde voorrijdag. Wij gaan verder met de groep 15. Ime en Wouw, gepresenteerd door Daan en Jelme. En wij luisteren naar de begeleiding van Johan Hamminga. En ze zijn inmiddels in de draf. Ja. Daar maar rustig even in die draf een beetje opvangen. Ja, dat hij net een beetje... Ja, precies, dat is wel mooi, Daan. Als je dat een paar keer aan kan vragen, dat hij net een beetje terugschakelt en dan er weer uit. Dat is wel mooi, braaf. Niet over de teugel, niet te hoog erin tillen, maar wel net even aan kunnen vragen zoals dit. Dat is mooi. Dan komt hij mooier over de rug, loopt hij ook al mooier er tegenaan. Ja, goed zo. Dat werkt, Jelmer. Zo, ja.
the results of group number 14. Stallion number 10 gets an invitation for the central examination, and for number 27 there will be another a third presentation day because he was only shown in 2 presentation days, so the third will be on September the 1st, and that's the same date as the central examination starts. So we'll see him again at the 1st of September. Now you see group number 15. The 2 stallions with the numbers 15 and 16. Number 15 with the orange band on the upper arm is Ime van der Grote Welen. He is shown to you by Daan Visser. Ime is a son of Award 514. His dam is Daisy C. van der Weide-Wormer. She's a model double A mare. And he descends from mare line 25. He has a kinship of 17.97% and the height at Widders is 1.65. Ime is bred and owned by the Jansen family in Heten, and he is shown to you by Daan Visser. With number 16, that's the second stallion in this group, it's Wouw van Vriesburg. Wouw is also a 3-year-old star stallion by Walter 513. His dam is Doutzen van de Spokendam. She's a star mare by Johannes 484. And the second dam in the line is Twarres van de Spokendam. She is Crown Sport Preferent Prestatie. Wouw descends from mare line 25. His kinship is 17.27% and his height at Widders is 1.60. Wouw is bred and owned by Bert Elzinga and Anja Roos in Nijholpade. And he's presented to you today by Jelmer Ketelaar. Zo ja, ga daar maar in mee. Oké. Ze moeten soms ook even de tijd hebben om het te vinden, om de juiste ontspanning te vinden en om de juiste houding te vinden waar ze zich het beste over de rug kunnen bewegen. Goed zo. Ja hoor. Dat is wel mooi, Daan. Zo loopt hij er wel mooi tegenaan. Ja. Zo maar een keer weer aandraven. Braaf. Ja. Goed. Zo eerst even in de draf. Daar weer naar voren. Zo naar de hand toe. Ja, ja. En dan rustig de tijd nemen voor een voorbereiding, voor een overgang naar de galop. Dat is mooi daar, Jelmer. Dat is de houding waarin hij zijn werk moet doen. Juist. Mooi. Dat is goed, Daan. Braaf. Zo maakt je een mooie zelfhouding. Zo er naartoe. Ja, ja. Goed. Juist. Mooi, braaf. Ja, deze houding, Jelmer. Zo er tegenaan. Zo leren dat hij de hand volgt. Braaf. Een keer weer draven. Zo. Ja hoor. Zo pakt hij dat mooi op. Goed. Daar achteraan. Ja. Daar heb je hem op de goede positie. Zo, daar kan hij zijn werk leren. Mooi. Zo doorrijden, Jelmer. Dat is goed. Daar maak je het maar een beetje zacht aan de hand. Goed, Daan. Dat werk hoor. Juist. Zo naar de hand toe. Niet hoger in de hals. Dat die, ja, daar komt hij eigenlijk wel mooi. Kijk, daar krijg je een mooie verbinding naar voren. Dat is een mooie houding hoor. Dit stuk. Dat is het beste. Mooi. En stappen. Ja, en doorstappen.
Zo. Ja, braaf. Goed. Kijk, dat is mooi vlijtig. Werkt hij goed met zijn lichaam. Stapt hij mooi door. Braaf. Ja. Goed. Zo laten stappen, Daan. Dat is goed hoor. Zo krijg je mooi gebruik van de bovenlijn. Ja. Juist. Goed. Ook deze beide heren worden vriendelijk bedankt voor de nette en keurige voorstelling van jullie beide hengsten. Dank jullie wel. Met dank aan Daan en Jelmer, aan Ime en Wouw voor de presentatie in deze groep 15. De hengsten met de nummers 15 en 16. De eigenaren slash hengstenhouders van deze twee jonge hengsten. Het verzoek om deze kant op te komen, zodat de HKC hun kan bijpraten over de resultaten. En terwijl dat gesprek gaande is, kan groep 16 inmiddels al binnenkomen. En groep 16, dat zijn de nummers 31 en 32. Op uw startlijst staat 31 en 36, maar 36 en 32 hebben gewisseld. Kortom, 36 hebben we al gezien en nu zijn 31 en 32 aan de beurt. En met nummer 31 ziet u Wobbe T. van Sessing. Een 3-jarige sterhengst en hij wordt aan u gepresenteerd door Marijke Boelen. Wobbe is een zoon van Faust 523 en zijn moeder is Jinne T. van Sessing, een kroon triple A merrie van Tierde 501. De volgende merrie in de lijn is Elke K. Zij is een model sport dubbel A merrie. Wobbe komt uit de merrielijn 44, heeft een verwantschap van 18,45% en een schofthoogte van 1,68 meter. Wobbe is gefokt en in eigendom bij de familie Tank in Vragender. En hij wordt gereden door Marijke Boelen. En met de nummer 32, dat is de tweede jonge hengst in deze groep 16. Dat is Winston van de Beestmanweg. En Winston is ook een 3-jarige sterhengst, een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Femme van de Beestmanweg. En Femme is een stermerrie van Nane 492. En de tweede merrie in de lijn is Mout van Boerboom. Zij is kroon sport dubbel A. Winston komt uit de merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 18,55% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt door Sander Frank in Aalten en in eigendom van de complete familie Frenken in Aalten. Hij wordt gepresenteerd door u door Shannon van Manen.
U kijkt naar groep 16 en hier komt de uitslag van groep 15. Hengsten met nummers 15 en 16. Ja, dank je. Nummer 15 gaat niet mee naar het centrale onderzoek. En nummer 16 nemen we wel mee naar het centrale onderzoek, mede vanwege de bloedvoering. Dankjewel Corine. Dat betekent dat Wou van Vriesburg nummer 16 meegaat naar het centraal onderzoek. Wij kijken naar groep 16, de hengsten met nummers 31 en 32. En we luisteren naar de toelichting van Johan Hamminga. Ja, we beginnen weer in de draf. En in de draf wat van die kleine schakelingen. Zo, ja. Oké, dat is al mooi, Shannon. Goed zo. Als je maar net even reageert, dan is het al goed. Zo. Ja, daar naartoe, Marijke. Gewoon braaf. Zo naar de hand toe drukken. Ja, braaf. Dat hij dat net een beetje makkelijker nog mee wil nemen in je hand naar voren. Zo, ja, daar naartoe. Ja, braaf. Dat is belangrijk, dat ze makkelijk, heel gemakkelijk zo de hand wat meer willen volgen. Dat ze ook een keer uit dat frame, dat die hals net iets makkelijker erin gaat zakken. Juist, dat werk. Mooi. Ja. Rijd hem daar maar tegenaan, Marijke. Dan krijg je een heel mooi beeld. Heel mooi op lengte naar de hand toe. Zo, ja. Goed. Een keer een overgang maken naar de galop. Neem de tijd, bereid dat rustig voor. Dat je ze niet overvalt. Dat is een mooie overgang, Marijke. Heel goed. Zo werken. Juist, Shannon. Braaf. En dan mag hij eerst best even een beetje naar voren. Zo, dat hij... Goed zo. Dat je wel aan het rijden kan komen. Dat je niet tegen hoeft te houden. Maar eerst even lekker naar voren. Daar er tegenaan. Mooi. Ja. Zo krijg je ook de drang van achteren. Wordt groter. Dus dan is het ook makkelijker om de neus net ietsjes meer van je af te drukken. Zo. Ja. Goed zo. En een keer weer stappen. En een keer van hand veranderen. Mooi. The result of group number 15. The stallion with number 16, Wou van Vriesburg, he gets an invitation for the central examination. Now we are group 16 with the numbers 31 and 32. 31 is Wobbe T. van Sessing, a 3-year-old star stallion. And he is presented to you by Marijke Boele. And you can recognize her with the orange band on the upper arm. Wobbe is a son of Faust 523. And his dam is Jinnete van Sessing. She's a crown triple A mare by Tide 501. And the next mare is a model sport double A mare. Wobbe descends from mareline 44. He has a kinship of 18.45%. And his height at withers is 1.68. Wobbe is bred and owned by the Tank family in Vragender. And with number 32, you see Winston van de Beestmanweg. And Winston is also 3 years old, a star stallion, sired by Hilbrand 525. And his dam is Femme van de Beestmanweg. She's a star mare by Nana 492. And the next mare in the line is Maud van Boerboom, a crown sport double A mare. Winston is from mareline 10. He has a kinship of 18.55% and his height at withers is 1.62. Winston is bred by Sander Frenken in Aalten and owned by the Frenken family in Aalten. And he's presented to you today, ridden by Shannon van Manen. Dit werk hoor. Kijk, nou druk je die neuzen er mooi uit. Zo krijg je een mooi frame.
En dan kunnen die paarden ook van achteruit beter doorkomen. Ja, dat werkt, Shannon. Dat is goed. Zo er naartoe. Mooi steun geven aan de buitenkant. Ja, mooi Marijke. Deze houding hoor. Zo meegaan. Ja. Keer weer draven. Mooi. En dan in die draf even een beetje zo naar voren houden. Dat je die impuls van de galop mooi meeneemt in de draf. Ja. Zo ja. En dan laat ze maar geleidelijk aan zakken naar de stap. Juist. Goed zo. En dan doorstappen. Dan leren reklengte te maken in de stap. Ja. Goed. Ja, mooi. Ja, braaf. Zo krijg je mooie ontspanning erin en mooie lossigheid. Ja. Zo doen die paarden een goede ervaring op. Dames, heel vriendelijk bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. Netjes, keurig. Met dank aan Marijke en Shannon voor de presentatie van Wobbe T. van Sessing en Winston van de Beestmanweg. De nummers 31-32. In de volgende groep 17, zullen we straks maar 1 hengst zien. Nummer 42 is afgemeld. En dat betekent dat we straks alleen nummer 46 hier in de baan zullen zien. Het verzoek is ook weer aan de eigenaren, hengstenhouders van de nummers 31 en 32... om zich hier te komen melden bij de HKC voor tekst en uitleg over de prestaties van de beide hengsten. En daar komt de enige hengst aan voor groep 17. En dat is met nummer 46 Sidon W. En Sidon W is een ster triple A hengst, geboren in 2021, dus hij is 5 jaar. Sidon is een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Reza van de Stoven, stermerrie van Timon 456. En de volgende merrie in de lijn is Willemke AB, een ster sportmerrie. Sidon komt uit de merrielijn 2.
Hij heeft een verwantschap van 17,34% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt door A. Wink in Elehuizen en in eigendom van stoeterij Friese Visser en Merle Veurink in Ureterp. En Sidon wordt aan u gepresenteerd deze middag door Merle Veurink. De uitslag van groep 16, nummers 31 en 32. Nummer 31 gaat niet mee naar het centraal onderzoek en nummer 32 gaan we uitnodigen voor het centraal onderzoek. Dankjewel Corrie, dus nummer 32 Winston van de Beestmanweg krijgt een uitnodiging voor het centraal onderzoek. En daarmee is hij nummer 15 op de lijst. Merle en Johan, alle ogen zijn op jullie gericht van groep 17. Dus ga je gang. Nou, draaf eerst maar rustig een beetje aan, Merle. En 5 jaar, dus je mag best een beetje verder dan alleen maar een overgangetje. Dat je hem ook een keer even pas je schouder voorzet. Dat je ook kan laten zien dat hij iets makkelijker al in de buiging is. Maar het grondprincipe blijft hetzelfde. Hij moet eerst naar de hand toe. Hij moet over de rug de verbinding gaan maken. En dan kun je van daaruit rustig een klein beetje aan schouder voor, schouder binnenwaarts denken. Zo. Juist. Dat nog een beetje zachter maken aan de binnenteugel. Steun een klein beetje meer vanuit je binnenbeen. Dat hij leert dat hij daar wat meer omheen moet lopen, om je rechterbeen. Dat werk. Ja, dat werk. Zo, ja, dat is wel mooi. En daarin mag je ook best een keer een beetje terug en weer naar voren. Dus dat je ook een beetje schakelvermogen krijgt in de oefening. Deze houding is wel goed. Kom maar. Ja, dan pak maar een volte. Maakt niet uit. Zo, eerst even weer terug. Even wat meer controle. Zo, juist. Laat die hals weer een beetje zakken. En dan werk je geleidelijk aan door links. Vanuit je linkerbeen net een beetje aanvragen door links. Ja, daarheen. Dat hij de hals daar naar voren. Ja, daar naartoe. Dat is wel een mooi beeld. Zo, ja. Kijk. Als je daar nog 1 tandje terug kan. Ja, braaf. En laat die hals weer daar naartoe zakken. Kijk, dat is wel een mooi beeld. Hij wil ze nog steeds een beetje opdrukken. Maar jij werkt hem rustig achter de hand aan. Je laat dat rustig zo erin zakken. Kijk, dat stukje, dat wil je graag nog wat beter bevestigd hebben. Mooi. Neem een keer een galopje mee.
Ja, pakt die overgang al heel gemakkelijk. Blijft dan wel in de hals nog net wat te hoog. Dus ook in de galop leren dat hij nog wat makkelijker uitschuift. Ja, dat nog iets makkelijker naar voren uitschuift. Daarheen drukken. Ja, ja, ja. Heel goed hoor. Dit werkt Melle. Zo achter de hand aandrukken. Ja, keurig. Keurig. Daar krijg je meer een vloeiend beeld van achteruit naar voren door zijn lichaam. Dat werkt. Juist. Mooi. The results of group number 16. Number 32 gets an invitation for the central examination. So 32, that's Winston van de Beestmanweg. As you see, we have only one stallion for group number 17. And that's the stallion with number 46, Sidon W. Sidon W is a star AAA, son of Waande 512. And his dam is Reza van der Stoven. She's a star mare by Timon 456. Sidon is from Mareline 2. He has a kinship of 17.34% and his height at width is 1.64. Sidon is bred bij A. Wink in Elahuizen en owned bij Stoeterij Friese Vissen en Merle Veuring in Ureterp. And he is presented to you by Merle Veuring. And Sidon is, I don't know if I mentioned it, 5 years, so she's a little bit older than most stallions you saw today. Heel goed. Kijk, mooi orenspel. Braaf. Zo naar de hand toe drukken. Juist. Ja, braaf. Goed zo. Een keer weer draven. Ja hoor, neem de tijd. Zo, juist. Ja, heel gemakkelijk aan de voorkant begeleiden. Zo, ja. Daar naartoe, hè. Braaf. Niet te veel binnenteugel. Laat hem daar zo naartoe lopen. Heel goed. Een keer stappen. Ja. En dan gelijk doorstappen. Dat hij ook mooi doorschakelt. Ja, dat is een mooie stap. Mooi losgelaten over de rug. Ja, dat werkt. Zo. Zo krijg je een mooi frame waarin hij zich wel voelt. Juist. En waarin hij ook al zijn ledematen en zijn gewrichten en zijn spieren kan gebruiken. Zo ja, dat is goed werk voor hem. Mooi. Het feit ook dat zo'n paard dan zo een keer uitproest naar voren. Dat is een teken dat hij zich in zijn lichaam ook beter begint te ontspannen. Ja. En dat hij zich mooi losgelaten door zijn lichaam beweegt. Heel goed. Mooi. Ja, je kunt aan dit paard al duidelijk zien dat hij al iets meer gemak heeft in het werk. Dus ook Merle, heel veel succes en bedankt voor de voorstelling. Keurig gereden. Dankjewel. Bedankt Merle en bedankt Johan voor de begeleiding. Nummer 46 van groep 17. En het verzoek is ook aan de eigenaar om zich te komen melden bij de HKC. En de volgende groep is groep nummer 18 en dat zijn de hengsten met nummer 39 en 40.
En dan zijn ze al inmiddels in de baan. Groep nummer 18, nummer 39. En 39 is Tjerre W., een 4-jarige sterhengst van Auwert 514. En zijn moeder is Wanda Mintje K., een stermerrie van Pier 448. Tjerre W. komt uit merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een schofthoogte van 1,69 meter. Tjerre is gefokt door de familie Wilms Strijbos in Grashoek en in eigendom van de familie Tank uit Vragender. En Tjerre wordt vandaag aan u gepresenteerd door Sabine van de Loenhorst. En de tweede hengst in deze groep 18 is de hengst met nummer 40. Dat is de 6-jarige Mart van den Oesterhoeve. En Mart is een ster sport-elite hengst AA. Een zoon van Rommet 498 en zijn moeder is Petra Maaike van den Oesterhoeve, een stersportmerrie van Jisse 433. En de volgende merrie is een stersportpreferent A-merrie. Mart is gefokt en in eigendom van de familie Pieter Okkema uit Witmarsum. En hij wordt vandaag aan u voorgesteld door Berber van der Meer. En meteen hengst in de groep 17, nummer 46, is de vraag aan de voorzitter van de HKC hoe het daarbij komt. Nummer 46 krijgt geen uitnodiging voor het centraal onderzoek. Dank, dus 46 gaat niet mee in het centraal onderzoek. Wij blijven kijken naar groep 18, de hengsten met nummer 39 en 40. En Johan, het woord is aan jou. Ja, we vervolgen met de volgende twee van groep 18. Ja, ik moet een keer aandraven. Zo. Zo, blijf maar eerst even licht rijden. Dat hij even een beetje naar voren er tegenaan kan lopen. Ja. Nog niet te moeilijk beginnen. Zo. Ja. Daar eerst pas even tegenaan. The result of group number 17, it was only one stallion, number 46, Sidon W. He did not get an invitation for the central examination. So now we are in the group 18, the numbers 39 and 40. Both a bit older stallions. Cherwe with number 39 is 4 years. He's sired by Auwert 514 and his dam is Wanda Mincheka, a star mare by Pier 448. Cherwe is from mareline 110. He has a kinship of 18.35% and his height width is 1.69. Cherwe is bred by the Willems Strijbos family in Grashoek and owned by the Tank family in Vragender. He is presented to you by Sabine van der Loenhorst. And with number 40, that's the stallion Mart van den Oesterhoeve. He's a star sport elite son of Rommet 498. Mart is already 6 years old. And his dam is Petra Maaike van den Oesterhoeve. She's a star sport mare by Jisse 433. And the next mare in this line is Maaike van der Welle. She's a star sport preferent mare. So Mart descends from mare line 45. He has a kinship of 17.72% and his height at the width is 1.73. Mart is bred and owned by Pieter Okkema in Witmarsum. And he is presented to you by Berber van der Meer. Dat
Dat is wel een mooi beeld hoor. Dan maak je mooi gebruik van de galop. Zo, een keer stap overgaan. Ja. En doorstappen. Goed. Juist. Echt leren stappen zo naar voren. Ja. Een keer hand veranderen. Juist. Zo. Zo stappen hoor. Ja, mooi. Goed. In die stap komt mooi de ontspanning. Dan maar weer rustig overgang voorbereiden naar de draf. Eerst aanvullen met je been en dan pas de teugel iets meer op maat. Maar eerst van achteren uit beginnen. Ja, dat is belangrijk, Berber, dat hij dat leert. Dat hij eerst van achteren uit begint. Ja, daar ja. Zo. Daar zijn werk leren. Kalm. Zo, ja. Rechterbeen erbij. Ja, dat je niet te veel stuurt met de hand. Niet te veel met de teugels. Stuur tussen je been. Want anders gaat hij steeds meer gewicht in de hand gooien. Zo, ja. Ga daar maar in mee. Ja, rechterbeen. Ga daar maar in mee. Juist, dat is wel mooi, Sabine. Zo naar voren er tegenaan. Ja, niet eronder. Net een beetje. Mooie overgang, Sabine. Heel goed. Ga daar maar in mee. Schuif dat maar voor je uit. Ja, schuif daar maar achteraan. Ja, braaf. Ja, galoppeer maar een keer aan, Berber. Zo, ja, ga maar mee. Ja, braaf. Zo, laat maar lopen. Die kant op. Zo, ja. Mooi, Sabine. Die kant op werken. Goed. Daar achteraan. Ja, braaf. Zo. Ja. Hand een beetje voor je houden. Berber, daarheen hoor. Ja, druk hem daar maar achter de hand aan. Zo, ja. Dat werkt hoor. En zelf aan denken dat je niet te gauw meegaat naar voren. Ga er iets meer... Blijf iets meer achter je paard zitten. Braaf. Ga maar mee. Zo. Juist. Laat ze maar draven. Maak er even gebruik van die draf. Zo. Zo een beetje voor je uit. Een beetje voor je uitdrukken. Rechterbeen. Tikkie. Ja, daar net naartoe drukken. Zo, ja. Oké. En een keer weer stappen. Ja. En dan ook echt door laten stappen. Doorschakelen naar voren. Zo. Juist. Ja. Goed. Hij mag daar naartoe zakken, Berber. Mag die hals daarheen brengen. Zo. Ja. Goed. Ja, ook deze beide dames heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie van beide hengsten. Dank jullie wel.
Ja, dat waren Sabine en Berber die Tjerwee en Mart van de Noesterhoeve presenteerden, groep 18. De eigenaren worden verzocht om weer richting de HKC te bewegen om het resultaat van beide hengsten in ontvangst te nemen. En wij vervolgen met groep nummer 19 en dat is 1 hengst. En dat is Zorro O, een 3-jarige sterhengst die gepresenteerd gaat worden door Shannon van Manen. En u ziet ze inmiddels binnenkomen, groep 19, een hengst met het nummer 11. En dat is Zorro O. Zorro is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Hilbrand 524. En zijn moeder is Yveske, een kroon dubbel A-merrie van Beert 411. En de volgende merrie is Lotte van het Wegje, een sterpreferente merrie. Zorro komt uit de merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 18,47% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom door de familie van Orzelen Nielsson in Hellevoetsluis. En Zorro, dames en heren, wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. De uitslag van de groep nummer 18, Tjerwee en Mart van de Noesterhoeve. Ja, nummer 39 gaat mee naar het centraal onderzoek. En nummer 40 krijgt geen uitnodiging voor het centraal onderzoek. Dus 39 Tjerwee, die zien wij weer terug op 1 september voor in het centraal onderzoek. En de baan ziet u nummer 11, Zorro O. En hij moet het alleen doen in deze groep, maar hij krijgt steun van onze trainingsleider Johan Hamminga. Ja, Shannon is alvast begonnen. Neem maar even de tijd, hè, dat hij even een beetje af kan vloeien. Belangrijk is de voorwaartse drang, de go in een paard. Nou, dat laat hij zien dat er veel go is, maar dan nog even een beetje tijd nemen dat je dat kan managen.
Ja, een beetje ruimte geven. Zo. Dat werkt. Ja. Iedere keer weer uitnodigen. Shannon dat hij de hand een beetje mee durft te nemen. Braaf. Heel goed hoor. Heel goed. Zo ja. Precies. Keer klopje. Keer braaf. Zo ja. Beetje met hem. Beetje op zijn gemak stellen. Zo ja. Braaf. Neem hier maar rustig even de tijd voor. Braaf. Zo. The results from group number 18. Stallion with number 39, Cherry, he got an invitation for the central examination. And now you see group number 19, that's number 11, Zorro O. And Zorro O is a 3-year-old star stallion by Hilbrand 525. And his name is Yveske. She's a Crown AA mare by Beard 411. The next mare in the line is Lotte van 't Wegje. She's star preferent. Zorro O is from mare line 43. He has a kinship of 18.47%. And his height at Withers is 1.65. Zorro is bred and owned by the Van Orselen Nielsen family in Helle Voetsluit. And he's presented to you by Shannon van Manen. Zo opbouwt, kom je mooi, beetje ondersteunen, braaf. Ja, nou mag jij me een beetje ondersteunen, braaf. Oké. Keer weer draven, daar waar het kan, hè? Daar waar jij voelt van, oh ja, nou kan ik makkelijker terug. Blijf zo maar even wenden. Zo, kom maar. Juist. Goed, dat werkt. Ja, goed gedaan. Dan mag je ook best in de galop zo'n beetje licht zitten, dat hij het makkelijker ontspant. Mooi, kijk. Schuif dat maar mooi naar voren, druk daar maar mooi achteraan. Zo ja, totdat hij zich daar begint te ontspannen. Braaf, oh. Dat werkt. Even een keer stappen, een keer hand veranderen. Schuif dat maar uit. Ja, schuif dat maar uit. Zo. Dat. Ja, ga maar mee. Laat die teugel nog maar langer. Dat hij nog beter leert uit te rollen. Juist. Dat. Naar voren. Dat is mooi. Juist. Dat werkt. Braaf. Zo, ja. Zo kun je dat mooi opbouwen. Ja. Voorzichtig aandraven. En dan pas een beetje opnemen. Kom maar. Ja hoor, braaf. Kom maar. Ja. Heel rustig beginnen. Zo. Neem de tijd. Juist. Laat hem daar mooi naartoe lopen. Goed gedaan hoor. Goed gedaan. Deze rust inbouwen. Juist. Ja, goed zo. Weer een beetje toestaan. Ja, mooi. Kijk, daar komt het al. Kijk, daar komt het. Braaf. Zo, ja. Weer een beetje opvangen. Hand weer toestaan. Mooi. Kijk, dan komt er vanzelf meer controle. En dan kun je het ook makkelijker daar achter de hand aan krijgen. Goed gedaan hoor. Braaf.
Denk maar een keer aan de galop. Maar dan, als je naar de wand toe rijdt, dat je een beetje steun hebt aan de buitenkant. Braaf. Zo, ja. Daar. Heel goed gezien. Heel goed gezien. Juist. Laat die hals maar daar. Kijk. Fijn. Goed gereden. Zo, ja. Goed gereden. Daar werken. Keurig. Hey, dat is de bedoeling, hè? Zo. Nou kan dat paard zijn energie kan hij omzetten in zijn lichaam. Braaf. Goed zo. Daarom is het zo belangrijk, keurig, dat jij mee bent met het paard. Wij zijn niet tegen het paard, wij zijn met het paard. Juist. Heel goed. Top gereden. Zo, ja. Nou begint hij zich gemakkelijker te voelen. Ja, nou kun je er achteraan rijden. Laat die teugel wat losser. Hij rent niet van de aardbol af. Laat hem maar lopen. Zo, ja. Zo, ja. Kijk, laat hem maar gaan. Braaf. Oh. Man, dat is zo fijn als een paard wil lopen. Kijk. Daarheen. Juist. Dat werkt, Shannon. Laat hem gewoon gaan. Ja. Keurig. Stappen maar. Kijk. Hey, dat is de bedoeling, hè? Belonen. En laat hem maar langer. Goed gedaan. Ja, het was een beetje spannend in het begin. Maar ja, looplust is altijd mee om te gaan. Daar zijn we wel heel blij mee. Maar het vraagt een beetje gevoel, een beetje management. Maar dat doe je goed, keurig. Heel vriendelijk bedankt voor de presentatie. Bouw het maar weer op. Ja, veel succes ermee. En dank Johan voor de begeleiding. Het is mooi om te zien hoe met jouw aanwijzingen zo'n paard toch ook meteen weer in een bepaalde rust komt. Dat was, dames en heren, Zorro O. En die werd gepresenteerd voor u door Shannon van Manen. Zorro is groep 19, dus dat betekent dat de HKC daar vrij vlot een voordeel en een oordeel en een resultaat aan zal kunnen hangen. En wij maken de baan vrij voor groep nummer 20. En dat is inmiddels alweer de laatste groep van vandaag. Dat betekent dat u 20 groepen heeft gezien. En die laatste groep die bestaat uit de hengsten met de nummers 43 en 47. Dus de nummers 43 en 47. En dat is Tobias van Zweeg, een sterhengst uit 2022, dus 4 jaar. En Reitse van de Polen, een 5-jarige ster AA-hengst. Met nummer 43 ziet u Tobias van Zweeg. Sterhengst uit 2022, 4 jaar. Hij wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. Tobias is een zoon van Detmer 519. En de moeder is Dagmar van Zweeg, een stermerrie van Marcus 491. En dan volgt Tjitske van de Bouwhuis, ook een stermerrie. Tobias komt uit de merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt door Lammert Posma uit Bornswaag en in gecombineerd eigendom Tjalling de Boer en L. Hoekstra uit Sint-Johannesga en Oosterzee. En Tobias wordt gereden door Franka Loos. En de tweede hengst in deze groep 20 is de hengst met nummer 47. En dat is Reitse van de Polen. Reitse is een 5-jarige ster-dubbel-A-zoon van Waander 512. Zijn moeder is Afke van de Polen, een ster-dubbel-A-merrie van Uldrik 457. En zijn fokker is mevrouw Annema Hoekstra uit Hoorns te Zwaag.
Hij komt uit Merrielijn 103, een verwantschap van 17,47% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw Merle Veurink uit Ureterp. En met het noemen van deze twee hengsten spoed ik mij naar onze HKC-voorzitter Corrie Terpstra voor de uitslag van groep nummer 19 en hengst nummer 11. Ja, hengst nummer 11 gaan we meenemen naar het Centraal Onderzoek. Dankjewel Corrie en goed nieuws voor Zorro. Johan, wij geven graag het woord aan jou voor deze laatste groep met jonge hengsten. Ja, mooi. Dan gaan we beginnen aan de laatste groep van deze derde voorrijdag. Laten we maar eens beginnen op de linkerhand. Hebben we de hele dag nog gedaan, dus Merle, als je even hand verandert. Mooi. Ja, en ook rustig in de draf een beetje schakelmomenten laten zien. Net een beetje opvangen en net weer een beetje naar voren. Zo. 4 en 5 jaar, dus dan mogen we iets meer vragen. The result of group number 19, it's the stallion 11, Zorro. He got an invitation for the central examination. And now you see group number 20, and these are the stallions 43 and 47. With 43, you see Tobias van Zweeg. He's a star stallion, 4 years old, son of Detmer 519, and his dam is Dagmar van Zweeg. She's a star mare by Marcus 491. Tobias descends from mare line 25. He has a kinship of 18.4%, and his height at Widders is 1.61. Tobias is bred by Lamet Postmijn Bornswaag and owned by Charlie de Boer, Liewe Hoekstra, Oosterzee en Sint-Johannesga. Tobias is presented to you by Franka Loos. And with number 47, you see the last stallion, Reitse van de Polen. He's a star AA stallion shown to you by Merle Veurink. And you recognize Merle by the yellow band on the upper arm. Reitse is 5 years, born in 2021. His father is Wander 512 and his dam is Afke van der Polen. She's a star AA mare by Uldrik 457. And the next mare in line is a crown preferent AA mare Riemke van Noordwijk. Reitse descends from mare line 103. He has a kinship of 17.47% and his height at Widders is 1.66. Reitse is bred by Mrs. Annema Hoekstra in Hoornse Zwaag and owned by stoeterij Friese Visser en Merle Veurink in Ureterp. And you see that Merle is also presenting Reitse van de Polen. Nou mag jij me een beetje uitleggen naar voren. Nou kun jij me achter de hand aandrukken. Ja, dat werkt. Zo ja. Daar naartoe, Franka. Zo naar voren er tegenaan. Juist. Dat werkt leren. Ja. Buitenkant net een beetje ondersteunen. Binnenkant makkelijk. Net een beetje toeleggen vanuit je binnenteugel. Dan kunnen ze mooi doorgeven, doorspringen naar voren. Ja, belangrijk. Dat werkt hoor. Zo. Goed zo. Oké, maar een keer weer draven. Juist. Daar achteraan. Ja. En een keer stappen. Mooi. Ja, braaf. Zo ja. En doorstappen. Doorschakelen dat hij ook echt naar voren doorgeeft. Ja. Ja. Dat werkt. Kijk.
Wat hij nou in de hals begint te doen, dat hij daar net een beetje deining in geeft. Dat is eigenlijk ook belangrijk in de draf. Dat hij dat nog net iets mooier over de rug losgelaten krijgt. Ja, een keer op de rechterhand overgaan. Ja. Ja, braaf. Zo, bal maar rustig weer op naar de draf. Ja. Goed. Zo. Klein beetje opvangen, Merle. En dan even weer ontspannen. Even een keer dichtknijpen je hand en weer ontspannen. Juist. Dat hij er niet doorheen loopt. Dat werkt. Juist. Een keer aangalopperen. Mooi. Dat is een goede houding, Franka. Zo er tegenaan. Juist. Braaf. Ja. Oh, braaf. Zo. Zo. Beetje makkelijker maken, ja. Ja. Ja, niet te veel binnenhand, Merle. Laat die binnenhand, zoek even de wand op, laat de binnenhand een beetje naar voren. Ja, laat dat maar een beetje van je aflopen. Want anders dan wordt het te kort in de hals en dan wordt het te sterk. En dan kun je dat moeilijk handelen. Dus laat dat wat meer op eigen benen daar van je afdrukken. Juist. Zo aan het galopperen zien te komen. Het probleem niet bij jou op schoot halen. Nee, juist er vanaf. Juist, ja, daar ja. Dat is belangrijk. Zo. Goed zo. Ja, daar Franka. Zo, ja, daar laat je hem lopen. Beter hè, Merle? Laat dat probleem naar voren oplossen. Laat hem dat zelf oplossen. Mooi. Daar achteraan drukken. Dat hij niet te kort wordt. Dat je dat mooi voor je uit naar de hand toe werkt. Kijk, goed zo. Dat stukje werk hoor. Zo naar voren er tegenaan. Kijk, daar krijg je hem aan de loodlijn. Daar krijg je hem beter op lengte, Merle. Heel goed. Dat is een belangrijk stukje. Want daar laat hij zijn lichaam beter in los. Zo ja. Mooi. Dat leren. En weer stappen. Juist. Zo, en doorstappen. Ja, dat werkt, Franka. Daar laat hij het mooi los in de bovenlijn. Zakt hij mooi in de hals. Zo werken. Ja. Ook jullie, dames, heel hartelijk dank voor de presentatie van beide hengsten. Keurig gedaan. En ja, wij kunnen met vertrouwen het verrichtingsonderzoek tegemoet zien, want de hengsten hebben al een mooie progressie gemaakt. Dank jullie wel. Mooi, en dank je wel ook, Johan, voor de begeleiding van de ruiters en Amazones en natuurlijk ook de jonge hengsten. Dat wordt bijzonder op prijs gesteld. Dank je wel. En gelukkig ben jij als trainingsleider, blijf jij betrokken bij het centrale onderzoek. En dank ook aan Franka en aan Merle voor het presenteren van Tobias van Zweeg en Reitse van de Polen. En het wachten is even op de HKC voor de tekst en uitleg en de resultaten van deze laatste twee jonge hengsten.
in ieder geval kan ik u vast aangeven dat wij vanmiddag, eind van de dag, in ieder geval op de site een uitgebreide lijst hebben met welke hengsten een uitnodiging voor het centraal onderzoek hebben gekregen. En dat centraal onderzoek dat start op dinsdag 1 september. Wij wachten nog even geduldig op de uitslag van groep 20 van de laatste twee hengsten 43 en 47. En dan komt er einde aan deze derde voorrijdag. En dat betekent dat u vandaag 38 jonge hengsten gezien heeft. Waarbij een flink aantal te horen heeft gekregen dat ze zich mogen melden op 1 september. Wederom hier in Exlo voor het Centraal Onderzoek. En die hengstenselectie zal verder een vervolg krijgen met het zadelexamen op 10 oktober. En op 7 november, zaterdag 7 november, worden de hengsten beoordeeld op een men- en een tuigproef. En dan zal ook bekend gaan worden welke hengsten promotie maken naar KFPS stamboekhengst. En dan hebben we alweer een heel jaar erop zitten, van de eerste naar de tweede bezichtiging, naar de voorrijdagen en het centraal onderzoek. En zo gaan we dan, begint het hele circus in eind november weer met de eerste bezichtiging die vanaf maandag 30 november ook een week lang via livestream te bewonderen is. De eigenaren van de hengsten 43 en 47 worden bijgepraat.
Ik geef de microfoon aan Corrie Terpstra voor de laatste uitslag van de hengsten 43-47. Ja, dankjewel. Nummer 43 gaat mee naar het Centraal Onderzoek en nummer 47 gaat niet mee naar het Centraal Onderzoek. Dankjewel Corrie en dankjewel HKC, verrichtingsjury en iedereen die vandaag een bijdrage geleverd heeft aan het zo fijn verlopen van het programma. En niet in de laatste plaats de trainingstallen en hengsthouders. Dank jullie wel voor een fijne derde voorrijdag. In totaal zijn er 18 hengsten doorverwezen naar het Centraal Onderzoek en eentje heeft nog een derde voorrijdag te goed op 1 september. Wij publiceren op de website kfps.nl vandaag een uitgebreide lijst met de hengsten die door zijn. We danken u allemaal voor de aandacht, zowel thuis als hier in Exlo. En we zien u heel graag weer terug. And ladies and gentlemen, thank you for waiting. This was the last group, group number 20. And the stallion with 43, that's Tobias van Zweeg. He has an invitation for the central examination. And it makes number 18 in total, 18 young stallions who can start their central examination in September 1st. Thank you for watching. On our website, kfps.nl will publish this afternoon all the stallions with an invitation. I hope you enjoyed this presentation day and hope to see you again through live stream or maybe even live on the Central Mare inspection in September. Thank you very much and see you soon.